Goejoen Noord-Eerst-Friesland, goejoen meesken hier in de zaal, goejoen ik meesken thuis die het verboen binnen via de televisie om te zien naar het slotdebat van de gemeenteraadsverkiezingen voor de komende waasje onder oren in Noord-Eerst-Friesland. En er valt wat te kiezen. Nou, ja, er zijn 10 partijen die het mij doen, maar ik heb begrepen dat ze het van 90% mijn vrienden binnen. Dus toen je zitten kennen, ja, dan moeten we alleen maar haar hoe die 10% die het nog opblijven. Maar misschien zitten er in de nuance ik nog wel weer wat verschillen dat je hem ik weer wiezer van worden. Ik had net de illusie dat de mensen die hier in de zaal van Sens al hier zitten, mooi in het theater, dat al hier zwevende kiezers binnen. Ik denk dat er een soort oorhing, ook ik naar de jaskes en de logo's joch, oorhing van partijen zit. En dat is alleen nog maar mooi, want die listloekers kunnen echt wel wat stiepe broeken. Maar er ben ik duizenden mensen die dit joggen, misschien direct of misschien later via YouTube, van waar dit wel eens een heel wichtig debat wezen kan. We willen al die ziende listloekers de kans aan om te vertellen wat ze te vertellen hebben. Dat doen we door middel van kwarte debatjes hier om deze tafel. Ik sta in het midden, ja, toch een soort skiertsvluchters is, maar mij 12 listloekers aan de ene kant en de oren aan de andere kant. En dat gaat over 4 verschillende thema's. Dat zo'n je wel een beetje de centrale thema's nemen kennen van de verkiezingen. Die oren 18 erachter zitten bij jou, die mij hadden wel even mij bemoeien nog. Als dit debatje hiervoor tussen die 2 kleren is. Sterker nog, ze moeten haar even uitspreken. Want bij verkiezingen gaat het om kiezen. En er wordt om je vragen, meid je nou een kar, meid je een keuze komende waasje van de ene of de andere partij. Ja, dan denk je in stemhokje misschien ik wel van nou, ik ben het voor 80% eens met haar en voor 10% met hem. En ik nog wel voor een pad met die beiden. Maar je kan maar 1 stem uitbrengen. Dus kiezen, dat wil ik zie je, jong, ik wat dwaallitten. En dan gaan die nuances er even uit. En dan is het of dit of dat. Hoe dat uitpakt, zullen we dadelijk zien. Nou, de matioren die hier verschijnen mij op het toneel, die haar nog verschoelen achter een gediende. Dat vind ik wel heel spannend. Ja, maar dat is eigenlijk een soort van showtrap waarmee ze dadelijk naar beneden komen. En dan ik nog op de muziek die ze zelf uitkiezen. Nou, er komt ik nog een spotlight op. Ik hoop net dat ze stroekelje. Maar we robben ze in je vrienden op. De listloekers van de partijen voor de verkiezingen in deze gemeente voor komende waasje. En de eerste die naar beneden komt is van D66, André Beeksma. Ja, daar komt hij. Daar komt hij. Here comes the sun, doo-doo-doo. Here comes the sun. I say it's alright. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Je komt het Sintje en zak komt zo naar beneden. Ja, dat is net mooi. Ja, ik vind het prachtig. Ja. Het is wel rest jou aan de muziek. Ik vind het saai. Ik bedoel, de Beatles. Wat kan ook beter als de Beatles? Even voor de mensen die jij net kennen. Waar ben je dan? Ik ben André Beeksma. Ik kom uit Jesternijtsjerk. Ik ben 64 jaar oud en ik ben listloeker van D66.
Wat wie voor jou nou de motivatie om politiek actief te worden? Nou, het is, waarschijnlijk komt alles deel op die eerste zin die ik in het voorbeeld zetten hebben, dat wij een partij zijn die zwaar willen van mensen die het zwaar neder hebben. Wat gaat dat prachtig zijn. En straks geen oorlogszin meer uit de holle leren, maar gewoon het hertspreken leren. Hè? Dat ben je hem. Oké, nou zie je een plakje. Want wij meidje u op voor de binnenkomst van Siebe Vogelsan. Van liberaal, literair, zoals ze liberaal. Wat is Friesland? Kom maar, jongen. Ja, nou goeie. Losjes erin die trap om je ingaan in de boezen. Zeker. We binnen soepel. Niets aan het handje. Nee, we binnen soepel. Waar is Siebe Vogelsan? Nou, Siebe Vogelsang, die komt uit Dokkum. Geboren en getogen. En ik ben lesloeker van Liberaal en Wat is Friesland. En wat weer die motivatie om hier actief te worden? Ja, ik zit nog wel 4 hier in de Riet. En lokale politiek is eigenlijk het mooiste wat er is. Tegen bij de mensen. Echt wat betekent niet voor de mensen. Mooier is het net. Ben je een soort PVV? Nee, absoluut net. Een soort forum? Nee, echt net. Er zijn natuurlijk altijd raakvlakken, maar wij zijn een economisch rechtse partij. Eigenlijk stoelt op de hele oude VVD. Maar mensen die eigenlijk op wilde stemmen willen, die met weer bij? Van harte welkom. Ja, daar ben ik al bang voor. Zie ik je een plakje. De trede die naar beneden komt is van de BBB Lamme Dijkstra. Mooi, dat is het best, jongen. Ja, er zit in dit gebouw ook een sportskwal. Ik heb het idee dat ik dat aan Dijs Samashenko, de kaps naar beneden. En Dit is de oefening, is, dan ben ik van slagen. tempo. Zij het. Voor de mensen die daar net binnen, net kennen, waar bist je en wat dorst? Lammert Dijkstra, 63 jaar jong. Ik kom uit het mooie Waaksens. Het voorstad van Dokkum, zei ik altijd. Maar ik ben bij de BBB. Ik denk dat het niet van de vraag is, dus waarom? BBB is landelijk, Europees, provinciaal. En nou willen we inderdaad dat geloerd dat ik in de gemeente jaar lid. En daar ben ik voor vregen. Domme. En bist je dan ook van Kamp Mona Dat is een vraag. of Kamp Vermeer? Kamp Vermeer. Ja. Nou, daar ben ik in Kampen. Nee, en dat is jong ik net onder orde. Wie ben lokaal en wat de rest is in Deventer. Ja, maar het is altijd nieuwsgierig om te weten uit welke hoek het er wie waait. Nou, zie je een plakje, wie jij die jongen nog vol. Nummer 4 die naar beneden komt van de VVD. Hier is Peter Damstra. Nou, Peter, mooi dat is de best, jongen. Lekkere bekende muziek. Ja, zeker. Coldplay. En ik denk voor de meeste mensen, u Dokkum wij in elk geval een bekend gezicht. Ja, dat denk ik wel. Of ze kennen me hier van sinds omdat ik daar regelmatig wel eens draai. Of gewoon uit de stad wij. Of uit de winkel werk dan werk. De man van de vlierbedekking, toch? Ja, klopt. En houden vlieren en PVC. En Ja. Hij pakt wel zijn moment even. Hè. Hij had gelijk. Even de sponsor er ik bij. Maar voor de mensen die hij toch net kennen, misschien hield dat wel van het warp en ik weet dat net. Maar vertel even wat meer over jezelf. nou, ik ben dus Peter Damstra, getrouwd, 5 kinderen. Hou van de muziek, zoals wel bekend. En ik heb gekozen voor de VVD. Volkspartij voor Vrijheid en Democratie. En we gaan ervoor om de voorzieningen hier in de stad en in de dorpen gewoon optimaal te benutten en te behouden. Maar denk zo ik vooral zeg maar, als een soort ondernemer, die dus ik vooral als een soort vertegenwoordiger van ondernemers de rieën in wil? Jazeker, absoluut. Wij zijn een echte ondernemerspartij, maar daarnaast is het extra dat het gewoon belangrijk is voor de mensen die werken bij die ondernemingen, dat die echt een goed plak hebben en dat de ondernemingen echt een goed plak houden. Het belang voor de ene is eigenlijk weer het belang voor de oor. Absoluut, zeker. Dan is het eigenlijk een soort groot plaatselijk belang. Zie je een plakje, want als we toe plaatselijk belang gaan. De volgende die naar beneden komt is Adolf Braaksma. En hij is van gemeentebelangen.
Nou, goeie. Mooi dat je erbij bent. Nou, ik verdij maar even de vraag. De meesten die het tijd net kennen. Waar bist je? Ik ben Adalbert Raaksma. Ik ben 28 hier, kom uit Jussers en had een heel mooie vrouw en traai een hele mooie band. Een paar mensen in de zaal die zullen denken, is dat er zo'n van? Het antwoord is ja. De meesten ben er zoon en dochter van, maar inderdaad is hij dus ook wel redelijk politiek actief. Dus ik ben inderdaad de zoon van Pieter Raaksma. En hij had tijd verplicht om het van hem oer te nemen. Dat zit bij de erfenis in. Ja? En die persoonlijke motivatie, die er ik nog? Nou ja, ik zou zo ik had traai een hele mooie band. En ik wil dus de gemeente mooier maken, echt voor de toekomst. Voor de nieuwe generatie. En had ik begrepen dat ik nog beroepsmilitair was, hè? Klopt, ik had zien hier in het CN zitten. Dan moeten we misschien nog maar eens even praten over de situatie in de wereld. Maar dat doen we dan maar even naar orde. Dat we naar het hier mijn biergen. Hey, dank u wel. Zie ik je een plakje. Want de volgende die naar beneden komt, want we binden al lang net, is van de Partij van de Arbeid. Hier is Griete Skaafstal. Ja, daar is hij, hè? I took my love, took it down. I climbed a mountain and I turned around. And I saw my Ik mooi dat ze best mooi Joske. Ja, een goede kleur, hè? Oh ja, dat vind je in elk geval wel. Kwam ze wel heel hoedend de trap al. Hè? Hoe kwam ik de trap op? Hoedend, voorzichtig. Ja, nou, ik zou eerst op leren voeten, maar ik denk, neem de gok. Ja. Ja, nee, heel goed, heel verstandig. Maar je kan je, als je net wist binnen van, kom ik wel goed beneden, dan kun je me beter even vasthouden. Hè? Ja, nou, dat klopt. Ik ben wel vaker voor de bus gegooid, dus ik denk, ik ken nou maar beter een beziekje om het voorzichtig te doen. Hou vast, daar hebben we het om. De meesten die het net kennen, ik heb niet haast net intinken, maar waar bist en waar komt jij? Nou, Griete Schaafstal komt uit Kolmersveg. Mem van Trije Fantastische Band. Partij van de Arbeid al jaren vanaf mijn 16 en wie ik al jong socialist. En waarom maak ik mijn hut? Ik ga kansen gewoon in het leven en ik ben opgebracht maar dat iedereen kansen moet krijgen. Ja, en degene die dat net en minder kansen heeft, ik denk dat er iemand, de vertegenwoordiger van moet zijn die kansen moet creëren. Nou, ik wil prachtig zijn. Ja, maar heel mooi, dank u wel. Zie ik je een plakje. En dan komt naar beneden Liesbeth Vellinga van de ChristenUnie. Zo, niet wat. Maar goeie, dat denk ze binnen in theater, dat ze weten ik. Ja, ik pak mijn podium even. Hoe vaak mij je nou zo stijlvol naar beneden rol je? Door die is het stijlvol. Ja, Nou, thanks. ja als graag was, maar dadelijk nog wel een keer. Hè? Nee. Oké. Maar dan even voor de mensen die het net kennen. Waar bist? Waar komst wij? Lisbeth Vellinga, ik woon met mijn gezin in Dokkum. En ik ben listelijke van de ChristenUnie. Op het heet ik wethouder. Dat klopt, het hier en dal. En die motivatie om politiek actief te worden? Nou, ik wil me heel graag inzetten voor de mensen om me heen en het gebied waar ik in woon. Dat kan natuurlijk op een hele protte manieren. Maar ik hou een dutsen dat de politiek heel goed bij me past. En dat is echt een manier om dat te doen. Ja, nou, christelijke politiek dan in het bijzonder. Dat hier en ik nog bij het CDA kennen. Of hier dat net kennen? Dat hier op zich erkent het CDA en de ChristenUnie ben beide partijen die het leven. En probeer die politiek het bedrijf vanuit de Bijbel. En dat wil ik in mijn leven net graag. Maar de Bijbel als basis. En ik ga ontdekken dat de ChristenUnie heel goed bij me past. Dus never change a winning team, zou ik wel zeggen. Ja. Nou, als dat team winning is, dat moeten we nog aan wachten. En ik vanuit, hoopvol ergens. Ja, dat dwing je aan. Dat gaat Ja, manifesteren heet dat. Hatsa. Zie ik je een plakje in orde. Zo, dat is de spirit, hè? Nou, we zeiden al, het CDA docht ik gewoon mee, hè? En net bij de eerste de beste, maar op nummer 1 met Geertje Kooistra Boeienga. Nou, goeie. Nou, stijlvol. Gaan we naar beneden. Stijlvol. Nou, dank u wel. Dat werkt net zo vaak. Nee, dat is meer van het knoffelje? Of, Ja, ik hou wel een kleine knoffel verliezen. Ja. Ga je het net stiekem even oefenen van tevoren?
Nee, maar de trapke rent eigenlijk wel noffelijk. Ja. Ja. Nou, dat kan ik wel zien. Stijlvol, gracieus. Nou ja, maar nu horen we op. Voor de mensen die die net kennen, waar ben je? Geertje Schoorstra, leesloeker van het CDA. Ik ben internaat. Ik heb een gezin, 2 jongens, Tol en Santje hier. Ik ben trouwd met Boorte Sapen, voor een soort mensen een onbekende. Ik ben 30 leven werk ik in gemeente Midden-Groningen en Hoge Zand. En waarom wil je nou politiek actief worden voor het CDA? Omdat het CDA een waardeverhaal had. Wij staan voor rechtvaardigheid, voor solidariteit. En dat verhaal, dat moet heerd worden in de politiek. Ik denk dat een gemeenteraad als een Tweede Kamer, als een provinciale staat net compleet is zonder dat verhaal erin. En daarom ben ik 20 jaar lid geworden en heb ik gedacht van, daar wil ik mijn hut van mij zien. Heet ik ChristenUnie werken? Nee, ik ga bewust afwaging maken. Ik maak wel steeds de allereerste keer stemmen mocht wie ChristenUnie. Dus dat zei misschien genoeg. Ja. Oké, dat zit er wel dicht bij in de buurt. Maar dank u wel. Zie ik je een plakje. Misschien dat we dadelijk nog wel op die verschillen weer omkomen. Maar we zijn er nog lang net, want er zijn nog altijd plakken vrij. Zowel helemaal rechts als helemaal links. Als dat afval is, dat zullen we gauw genoeg vernemen. Van zin is hier Marije van der Staal. Maar goeie, ja, dit is nog eens een binnenkomst, hè? Ja, dit jouwt energie, of nee? Ja, had een hele fanclub mee, denk ik. Oh, ja, ik. Ik hoor het wel jaren, ja, blinder. Maar we hadden wel een beetje een probleem, want het is een listloekersdebat. Ja, ik ben duo-listloeker. Ik zal die foto even van informatie voorzien. Ik ben duo-listloeker together met Mark de Boer van Zin, Sociaal in Noord-East-Friesland. Ja. En Mark dacht van, bliksems en slotdebat, dat waar ik net om. Dat mag Marije me doen. Nou, we hebben net zo'n sterke hiërarchie in de partij. Wie verdelen het mooi? Lotte of... Nee, een beetje eerlijk verdelen. Okay. Ja. Nou, mooi, dat is de beste in elk geval. Maar voor de mensen die die net kennen, waar bist, waar komst wij en wat is die motivatie voor de politiek? Ik ben Marije van der Staal. Ik ben 34 jaar. Ik woon in Bedaat. En ik ben verkiersbaar van Zin, omdat ik het heel belangrijk vind dat er sociaal beleid in deze gemeente vierd wordt. En dat het ook vanuit een lokale partij wordt die het los en onafhankelijk zijn eigen afwegings maakt kan voor deze gemeente, Noord-East-Friesland. Ben ik nog lid van een van de doelgroepen die het in Zin al je mij varen? Ja, ik ben zelf lid van GreenLinks, maar buis ben heel veel mensen van verschillende pluimage verenigen. Dus er zijn mensen vanuit PvdA-achtergrond, Volt van alles. En ook mensen die het net landelijk geleerd binnen. Dus we zijn echt daarmee een lokale partij. Uit de progressieve hoeken, dat wel. Uit de progressieve hoeken, zij is het. Mooi, nou dan ben ik benieuwd. Was rechts of links zitten? Links, ja. Nou ja, dat is... Dat zitten we er dan altijd bij. Ze kerst wel links kiezen, maar voor de kijkers is het rechts. Hè? En uiterst rechts nog wel. Maar het gaat om de inhoud, om de verhalen en die komen dadelijk wel. En als laatste komt je naar beneden. Ik ben benieuwd hoe hij die trap nemen zal. Bert Koonstra van de FNP. Goeie, welkom. Goeie. De listloeker, eigenlijk de laatste jaren vooral bekend als de wethouder. Dat klopt, onder andere Bijen, uit Noord-East-Friesland, klopt. Ja. Maar is dit nou een hele oren rol als listloeker, dat je dan toch weer politiek actief wezen moet? Dat zou het vorige keer ook zijn, hè? Je had het stukje dualisme, dus ja, nu zit je volle mee in de politiek. Hè? Als je wethouder bent, dan zit je volle mee aan het bestuurlijk. Daar ben ik voor iedereen, dus ik voor alle partijen, zeg maar. En dan steer je voor de belangen van je gemeente Noord-East-Friesland. En nu zit hij vooral even lid als FNP'er, want ja, grote aanhang hier. Populair, doe destijds misschien ik wel met een bepaalde listloeker, die het nou wat meer op de achtergrond is. Op eigen kracht gewoon weer de grootste partij worden. Altijd, hè, want ik bedoel, maar dat nooit op één persoon gaan. Wij hebben een team, een heel sterk team. We hebben goed campagne met viert en we hebben een heel goed, nou ja, in ieder geval verskaat om mensen en om heen te zetten. Dus dat zal wel vanuit ondernemers, boeren, vanuit het culturele gedeelte. En dat is het de kracht, de Mierskip, FNP. Voor de mensen die het verder net kennen, waar komst wij en zo?
Ik ben Bert Koonstra, ik ben listloeker van RWP en tevens ben ik nog wethouder. Ik ben heid van een trije baan, ben 50 jaar. En Seitske, mijn vrouw, die zit hier in het midden en die hak op stuit heel soort mij. En wat wie het moment, kerst je dat nog herinneren? Je dacht ook toch van, ik wil politiek actiever? Ja, dat weet ik nog zeker. Dat we in de tijd van, dan weer wat recessie, het weer wat teneurig. Hè. Er is een soort tekken van krimp in deze regio. En er werd een prutter, wat op hameren en vooral wezen. Ik denk, oh ja, wat willen en verschilmeidje willen. Dan maar ja, als de politiek in. Dat past me eerst net. Ik heb wat oren gedrukt. Ik ben ondernemer. Ik bouwde tussen de bedrijven een eigen woning. Maar we hebben in ieder geval een man, Gerrit Sardi, die houdt on als touwreen. En die zei aan mijn woningscollega, die zei, we moeten ze mij niet praten. En zo ben ik in 2012 bij de FNP kwam. En de rest is historie. Nou, zie ik je een plakje succes, hoewel, er is nog maar niet een mogelijkheid. Nou, dit zie je meestal mij wat we jong in peteer gaan. Allereerst, zij zullen dat benamen onderling, mij en wat waan. Dat doen we in het eerste part onderhand van een paar stellingen. Die ben betocht in oerlis mij de Griffie. Omdat we toch, nou, dat jouwt wel in Grutte halen on, werd het hoe gaan mat, deze verkiezingen. Daarna is ik nog de mogelijkheid dat elke listloeker de kans krijgt om een oren listloeker uit te dagen of uit te nodigen voor een peteer over een onderwerp dat hij of zij zelf kiezen had. Dus geen hoed, nee, hoe is te gaan, jong, met het idee ik je daar zou graag even hoe discussiëren wil. Elk krijgt de kans om zijn eigen item met zijn eigen politieke tjenstonder te bepraten. Dat doen we in het tweede pad. Maar we beginnen dus met een tal stellingen. Dat hield hij twee listloekers mijn waarover in peteer gaan. En de eerste beide die keer hebben we, dat ben Geertje Skoorstra en Lamme Dijkstra. Dus van respectievelijk het CDA en de BBB. Oh, zo, ja, even een mooi gevecht met je ervan. In elk geval op een sympathieke wijze beginnen we dit. Ja, de stelling dat we toen hebben, die wordt verder net projecteerd of zo, maar dat is even het startpunt van het peteer. Dat gaat over wenningbouw. En de stelling is als volgt: nijbouw van wenningen moet hem concentreren op twee doelgroepen. Namelijk jongeren en ouderen. En dat moet hem ik concentreren qua locatie op één plek, en dat is Dokkum. Nou, wat vindt het CDA? De eerste part van de stelling, daar staan we heel wel achter. Wij moeten nog bouwen, vooral voor starters en voor ouderen. Dat blijkt uit het wenningbouwmonitoronderzoek. Elke keer is er een wenningbouwmonitor en daar zien we goed naar. En daar staat nog heel duidelijk in dat het aantal eenpersoons- of tweepersoonshuishouden, dat maat omheeg. En dat bij voor ons betreft starters en ouderen. Tweede part van de... Dat geef ik dan dadelijk even door, maar dan mij zo nog eerst even. Nee, op zich ben ik daarmee eens. We moeten inderdaad de starters, maar starters ben ik de mensen die nodig thuis bij hebben, ouders. Ondertussen zijn de trieten gewoon rennen, kunnen hoe scheepje kennen. Daar zullen we inderdaad wat verdwan moeten. En de ouderen, dat is vaak die wijn in Grutterhuis. Zien dat dat huis op een gegeven moment leeg komt, dat daar waar een zin in komt en waar nou een zin in komt, kan daar inderdaad de tweede starter weer in komen. Dus die doorstroom. En dat is heel belangrijk dat het in dat. En dan met die nijbouw, met name dan rechtje op de jonge Rijn en de oude Rijn. Nee, in wezen op datgene wat er nodig is. En dat kunnen appartementencomplexen wijzen, om zo maar te zeggen, voor inderdaad de echte starters, de studenten en degenen die op zichzelf aan willen. En degene die, ja, helaas hebben we een protte scheiding en zulke soort dingen, de mensen die leeg waaien. Dat is een belangrijke doelgroep. Maar aan de andere kant ook de ouderen, maar die inderdaad in de zorg, ja, wat er nodig is. In zorgwenningen, maar wel vlakbij de winkels en vlakbij de zorg. Schat er dat goed in? Op zich wel aardig. Maar de manier waarop we dat uitvieren gaan, daar heer ik hem nog net over. En wij zeggen dan als CDA, wij willen de regie meer in handen nemen. Want de Oronatiet hebben wij wel een heel soort projecten ontwikkeld. Maar die hebben die mijn projectontwikkelaar. En die hebben wij een opdracht met die net helemaal strookt met wat er dus nederig kind wezen. Want als we nou het Noorderstek nemen bijvoorbeeld, daar staan nou een aantal wenningen. Het Noorderstek weet elke in dan werd het ook gaat? Noorderstek, dat wie de vroegere Mollema-locatie ten noorden van Dokkum. Onder de rook van Eelsum. Ja, en dat we dat nemen, dan weet je die verhalen. Ja, dan zeg ik inderdaad van, wij zorgen dat er nog een aantal wenningen, en kappers en dergelijke, die ben nog steeds net verzijn. Dus het betekent dat dus dat die betaalbaarheid en dus de behoefte die daarin leidt, net helemaal aansluit bij wat er nodig is. Dus wij verzezen van, voor de komende woningbouwprojecten pakt de gemeente de regie.
Nou, dat zoek ik inderdaad beamen kunnen. De andere kant is wel jammer dat de oude jaren natuurlijk nooit gebeurd is. Dus dat zoek ik inderdaad voor degene die onder bestuur zitten, zodat inderdaad te verwijten wijzen. Op het moment dat Waaronder, Jim? Hoe kan het dan dat dat nog net gebeurd is? Wij hebben vooral inzet doet is iets van opbouwen. Wij willen die doorstroming deel zetten en dat wie voor u het speerpunt. Wij zijn van hoppakee, fase bij het bouwen en het hebben we diem. Daar hebben we eigenlijk unaniem dien. Maar wie is de mens steward? Ja, we hadden Sjoen en daarvoor hebben we de woningbouwmonitor. Die liet dus ik zien dat wij daarin een verbeterslag bij maken. En dat mag ik doen, want wij moeten dus echt 400 sociale huurwoningen bouwen. En die sociale huurwoningen, die kun je alleen nog maar bouwen als je afspraak maakt bij de woningcorporatie en ook bij de projectontwikkelaar, dat ze dat heel duidelijk vastlijsten. En dan kunnen wij het aantal van 400 maar bij heel kennen. Dat leidt op een soort van, nou, bijna een derde part van de totale woningopgifte van 1500. Nou, dat is een heel mooi streven op zich. Andere kant, de regie, die zullen we inderdaad nemen matten. Want een Treiterpen is een complete wijkdeellijn, denk ik, voor de hogere klasse. Tenminste, qua woning die direct zitten. Geen sociale huurwoningen. Op het moment dat er straks Prins gebeuren komt, daar zullen inderdaad sociale huurwoningen komen. Hartstikke mooi, daar staan we achter. Maar inderdaad, we verliezen zometeen hetgene wat zometeen het zwarte gedeelte van het pand, van de stelling. Ja, nou, dan pakken we die er volgende dadelijk even bij. Want de klam waar no-lijn op jongeren en ouderijn, als we daarvan bouwen, dan lost het probleem hem verder vanzelf wel op, is een beetje de gedachte. Toch? Ja? Want dan krijg je die troststroming op gang enzovoort. Maar dan is nog even wel de vraag, in een regio als deze, met Instead en een heel soort dorpen daaromheen, waar zet je die woningen dan deel? Die zetten wij deel in de dorpen ek, want dan pakken wij weer die woningbouwmonitor erbij. Die zei ik heel duidelijk dat een heel volle dorpen is behoefte en noodzaak. En wij willen graag als die dorpen leefbaar houden wordt, dan moeten er mensen waaien, want dan wordt het een uitsterfconstructie. En dat gunnen wij de dorpen net, want de dorpen binnen stevige kernen, die jouwen een soort van, want dat is het mooie van een dorp. De orenonderzoeken die tonen ik gewoon dat in een dorp het welzijn en de leefbaarheid hoger is dan in een wijk als het wijken van Dokkum. Dus als wij... Ja, alle verschenning zit in Dokkum. Met name als je wat ouder bent, of je hebt bent op squallen, of in het vatzet onderwijs, en is het toch ideaal dat je dat in Dokkum concentreren? Nee, juist net. Want als het just hoe sterk dat een mierskip aan een dorp is, dat is alleen maar hartstikke goed. Want daar terug passie op elkaar. En dat is echt voor de ouderijn belangrijk. En de ouderijn jouwt ik ook aan dat ze waaien willen in het dorp waar ze hik en tuinen binnen. Dus dat willen wij hun echt gunnen. Nou, daar hebben we hier al helemaal voor. De BBB zit inderdaad voor de boeren en de burgers. Burgers, die waaien inderdaad in het dorpen. En natuurlijk ook in de stad. Maar we willen inderdaad heel graag het dorpen. Elk dorp een liedstritje erbij, daar waar het kan, waar het mogelijk is. En aan de andere kant zijn er ook mogelijkheden om vaak binnen gruttere erven in het dorpen, om dan steeds een tiny wenningen of een elderijn-wenning, om soms zeggen, op het heem. Een knarrenhofje. Een knarrenhof, ja, een knar. We binnen op zich weinig knarren hier, oude knarren. Alleen nog maar, nevens mij. Nou, net achter mij. Nee, ik zit al... Het is vrij donker in de zaal, dus ik zal niet al te vol. Maar ik geloof dat zeker die binder. Maar inderdaad, dat we die behouden kunnen, dat gaat ook op de levensvatbaarheid van het dorp. Want op het moment dat er geen mensen binnen is, straks geen winkel meer of geen squallen meer in het dorpshuis, dan rint het leeg, om zo te zeggen. De binding is voort en die binding moeten we houden. En dat is ook op die manier zeker het wel. En dat ben genoeg dorpen die graag bouwen willen. Is de enige optie om de dorpen leefbaar te houden dat je direct bouwen? Nee, dat is niet de enige optie, maar het is wel een van de opties. Nee, het is zelfs onmisbaar. Het is een onmisbare schakel in het scala aan opties. Maar goed, ik neem de krekkel even, de verzendings, die concentreren me in Dokkum, of je dat nog leuk vinden of net. En de meesten kennen haast al die wel op een fiets of met de auto hier komen. Als we dan bijvoorbeeld een dorp als Handum nemen, werd in feite net geen supermarkt zit, maar de dorp jouwt wel heel duidelijk aan, wij willen ons jongeren hier houden. En de jongeren zeggen dat zelf ook. Dus waar ben wij dan om te zeggen van, dat gebeurt net? Nee, maar dat is juist dat jouw stuk leefbaarheid, dat jouw stuk omdenken, dat is meerskip. En dat moeten wij echt als gemeente 100% faciliteren. 100% faciliteren, want ja, daar gaat het vaak om de faciliteiten. Want als je hem nog zegt van, ja, wij willen hier na een week beginnen met de bouw van 100 nieuwe wenten, ja, dan ga je hem net in je zoer. Nee, daar komen we vaak naartoe, maar het gaat er wel om. Want faciliteren, dat betekent, het is niet nee, maar het is ja, mits.
En dat betekent, dat vind ik heel belangrijk om te zeggen van, we nemen de meesten, we betrekken de dwarpsbelangen erbij. Die gaan een hele grote stem vaak in het dwarpen. Om die inderdaad te zeggen van, wij hebben de behoeftes, welke manier kunnen we dat invullen? En dan inderdaad vaak minder regels in gaan. Poot in de kraai, om zo maar te zeggen. Bij minder regels, dan jou je dus eigenlijk het presenteerblaadje sessiemodel dat er gebouwd wordt met op landbouwgrond. Hoe zie je dat? Die ik al verwachtte, dat is dan een stinkertje. Nee, die twee jongen had er inderdaad op. Landbouwgroen, dat is inderdaad, daar ben ik heel duidelijk over. Er ben in elk dorp had wel een stukje eromheen. Ik neem het maar een postzegelplakje, dat zei van een stukje groen. Wat vaak wisselen we werken mee in boer, om te zeggen van kunnen we toch voortboeren. En dat is het belangrijkste wat we hier hebben in onze gemeente. Inderdaad, zodat het dorp en ik bouwen kunnen. En het landbouwgroen, dat bedoel ik, en dat is ook even naar mijn collega van D66, het voorstel van Rob Jetten om steeds een 30 steden of 10 steden, plup, dat deel zetten, dan praat je landbouwgroen. En dit wordt een stukje bij in het dorp. Ik denk wel degelijk dat het wel inderdaad samat. Als wij zeggen wij willen een straatje erbij, dan ben wij er nog steeds net helemaal. Dus wij matten echt die concessie aan landbouwgrond. En daar kunnen wij net zonder. Dus eerlijk, maar wij wel wezen. Als er gebouwd wordt, dan ken dat haast net over zoals op landbouwgroen, als we dat bij het dwarpen doen. Klopt. En dat mij van jou, wol of net? Net grootschalig. Gewoon een liedstritje. Ja, maar een lietsbietje landbouwgroen, dat mij wol. Dan zullen we leveren een stukje natuur, maar aan de andere kant is landbouwgroen is natuur, om zo maar te zeggen, om dat inderdaad ervoor te gebruiken. Want we willen inderdaad, op het moment dat we bouwen in de dwarpen, dan moet het inderdaad... Je hebt het ten koste van de natuur als van landbouwgroen. Landbouwgroen is ook natuur. Zoals de boeten, zoals de vogeltjes ook. Ja, nou ja, lieve zus, daar wordt verschillend op praat, maar jouw landbouwgroen niet als natuur? Landbouwgroen is cultuurgroen en dat is nodig om te verbouwen. En verbouwen is in feite wel een natuurlijk proces, maar wees eerlijk, het is in cultuur gebrachte grond. Oké, nou, je hebt hier even op praat en eigenlijk, en dat hier wel eerder constateert, stie hem net heel vier bij en waarbij. Maar het is wel aardig dat we nou de mensen die het net meepraat, haar hoe deze stelling, nou eens even een u-daagje. Kies eens even partij. Kom je erheen, kom maar naar voren, doe maar. En je maar achter de persoon staan die het nevens je over dit punt het beste verhaal verteld had. Zo, dan wordt even zichtbaar. Nou ja. Ja, fijn dat het woord bijkomst op de meetings. Maar dan best al op dit punt een beetje de dwarslezer. Ja. Maar je net helemaal de echte chinstander, want ik zei al, er zit een heel soort overeenkomsten in. Ben jij mensen die het nog net aan het woord west hebben over dit verhaal, die er nog graag even wat over zeggen willen? Of is je hem mij onze positie bepalen genoeg zijn? Ja? Nou, kom er nog even bij dan, Grieten. Nou, ik denk dat we elkaar daar ook wel in vinden, want ik mis nog wel een stukje het inbreiding, hè, dat we leegstand al binnen bestaande kernen, dat we daar ook wel op een meer creatieve manier naar kunnen zien om daar weer een ruimte in te creëren. Maar dat er een stritje bij komt, eerst en van kennen een stritje in. Klopt. Oké, wie nog een opmerking? Ja, ik denk vooral je maar een aardskaal en karakter. Dus dan mag ik naar die dwarpen zien. En dat is heel wichtig om die labour vast te houden. En laten we vooropstellen, deze gemeente is natuurlijk al goed aan de gang. En als er krijgsket wordt, ja, als er nog een aantal 200 kappen zeg maar beschikbaar zijn in een project, dan mag je net de bank voor wijzen. En mensen krijgt los. Net van dat benauwde. Nee, maar je moet gewoon zien voor diversiteit en trooststreming. Ik denk dat je daar dan in ieder geval de goede slag maakt. Ja, als je een vinger jouwen, dan nemen we de hand. Kom er even bij, een beetje naar voren, want ik ken de meesten die thuis ik nog zien. Ja. Adol? Ja, ik denk ook dat wij zullen dus naar de vergriezing, daar moet ook heel veel komen. Dus misschien maar ook even logisch nadenken in wat we dus bouwen. En misschien maar we dus ook even tijdelijk bouwen, want na de vergriezing komt er daarna ook weer een stukje leegstand. En dat mag we voorkomen, maar dan belonen we wat zien hier te bek. Oké, ja, je moet wel bouwen naar de vraag, maar ik rekening houden, het verstand erbij, van dat er een nieuwe situatie komt. Oh, ja, dat is heel toek. Nou, D66 die verstopt hem wat, maar nee, dat was ook niet. Dat had ik niet. Nee, maar dan is het even vat jocht. Even goede dingen. Ik wil steeds hierbij zijn dat wij steden hebben van 100.000 mensen. Dat is natuurlijk net de bedoeling. Maar wat het dus om gaat, dat wij bouwen, creatief bouwen, een creatieve gemeente had die sturing houdt om de bouwen naar wenbehoeften. Dat betekent dat we inderdaad bouwen maar voor jonge mensen, voor alle doelgroepen, maar je wordt zijn van
alleen nog starters, alleen nog ouders. De ouderen, dat kan natuurlijk niet meer. Daar zit een hele range tussen, waar we er wat van doen. Helder. Wie er nog meer mensen die reageren? Ja, dat is zo. Nou, dan kom je hem gewoon je gezellig in je vereniging. Ja, zeker. Nou ja, wat ik een optie is, heb ik van de week eens even het zien constaten zijn. Grote kabels, die kun je opsplitsen als ze net verkocht worden. En zetten er wat lietsere huizen wel. En een streetje erbij, best mogelijk. Als je een boer, stel dat je bij een dorp een streetje erbij, dan even in het kader van de BBB. Je kan mensen met hoogwaardige akkerbouwgronden, dat mag je gewoon behouden. Dat mag je net kwijtrijden. Maar dat er een boer stoppen wil met zijn werk en je kan het loon net kwijt of er is geen opvolging, dan mag je wel de gelegenheid Jan om het vrijwillig te verkeerpen. Nou, helder. Dat weer nog een mooie toevoeging. Sin wil ik nog even een duit in dit zakje doen, hoor. Dat mij, hè? De laatste duit, wat ik een beetje in dit verhaal nog mis, is eigenlijk de alternatieve windfarmen en ook hoe we daar creatief naar zien kunnen. Wat bedoel je dan correct? Nou, dan bedoel ik eigenlijk, er zijn heel veel jongeren die het eigenlijk wel behoefte hebben om zelf een woning te bouwen en het net betalen kunnen. Er zijn verschillende windplatformen west waarin het eigenlijk onderzocht is hoe kunnen we dat realiseren. Daar wordt op dit moment net volle mee dienen en wij zonder wel verplicht om direct naar te zien, waarin het mensen dus zelf eigenlijk een liedstukje groen hebben en dan eigenlijk zelf de deel zetten zodat zij het hebben willen. Waarin het de gemeente eigenlijk wat meer de beleidsregels daarin wat meer losliet en mij denkt en mij beweegt. Dus desondanks. Dus lang leven de lol en ziet het maar uit en domme was. Nee. Net heel lang leven er wel al. Maar wel binnen bepaalde kaders voor zelfs. Maar wel om daar meer als gemeente creatief in mij te denken om het mogelijk te maken. Dat er volle meer betaalbaar gebouwd worden kan. Nou, de ChristenUnie die voel ik nog wat tajekje. Nou, vanzelf. Ja, ik wil graag even een tajekje van het is mooi. Er wordt een prot gebouwd. We zijn al goed bezig als gemeente. Maar ik ga heel duidelijk om je heen dat er een hele grote behoefte is aan Ian Pitters. Lietse appartementen van mensen voor 1 en 2 persoonshuishoudens. En daar zullen we als partij graag de focus op lezen willen. En extra nadruk nog eens een keer lezen, dan val ik mevrouw Skoorstra bij op sociale huurwoningen. Dus lietse woningen voor 1 en 2 persoonshuishoudens. Ja, dat wordt dan een complex. Ja, de kans is dan groot dat dat in Dokkum komt. Dat is jouw conclusie. Ja, jij woont in Brandgem dan? Wat maar behoefte is en wat plak is. Ik denk dat we boeten de lijntjes denken maken. Dat we vooral luisteren maken naar de grote behoefte die er is. Dat krijgen we iedere keer weer waarom naar 1 en 2 persoonshuishoudens. En de betaalbaarheid en de sociale huurwoning. Daar kan net genoeg van gebouwd worden. Want daar rennen we nog maar achter. En wat ons bedrijf betreft, moeten we daar meer mee aan de slag. Helder. Zie je dat mooi steen? Ja, mij hè? Dat hoeft helemaal niet. Nee, ik wil wel even wat toevoegen. Ik ben het inderdaad eens met een groot gedeelte van wat Geert zei. We moeten breed bouwen, we moeten goed zijn. Wat de vraag eigenlijk is, we moeten in alle dorpen maar we bouwen. En ik ben het er eigenlijk ook mee eens dat we denken inbreiding, maar soms moeten we ook uitbreiden. En dan moeten we echt, er lezen hele stukken incourante groen eigenlijk om de dorpen heen. Als die daar dan voor de boer goed verkocht kunnen worden en daar een woning bouwen op, dan hebben we daar geen probleem mee. Een win-win situatie in dat geval. Mooi, we sluiten dit hier even af, dank u wel. Wij pakken er dan een ooronderwerp bij. En ik weet niet dat je hem ermee dwaande wist in je denken, maar er zijn nogal wat squallen in Dokkum en gewoon daarvan die haar eigenlijk wel een oorgebouw nodig. Dus misschien kan je daar in de Mondermijn, waar wat waar vandaar dat er praat wordt hoe het neemt Scholenpark. En daar wil ik het graag horen met Liesbeth Vellinga van de ChristenUnie en met Adolf Braaksma van Gemeentebelangen. Wat die hier nou even bij me komen. Het is een mooie bewegingsoefening. Je ziet het krijgen en dan kan je weer heen. En het uitgangspunt van het peteer is dan, de gemeente moet flink investeren in een nijsaneemd scholenpark. Ja, dat klopt. Sterker nog, dat had de gemeente die al besloten. Er zijn al miljoenen heen, hè? Ja, en dat wordt heel goed besteed. Want uw partij denkt, together trouwens, maar eigenlijk de hele gemeente hier, dat er ontzettend geïnvesteerd wordt maar in uw jeugd, dat in de toekomst. Ik denk dat het heel belangrijk is dat de BN uit Matthias-Friesland breed kiezen kan uit onderwijs. En in dit squallenpark te bouwen, kennen we ook in uw gemeente een breed verskaat aan onderwijskeuzes houden. Want, nou, zo het voor de discussie mooi wezen als zo zei dat maar we eigenlijk oors doen.
Ja, dat zou heel mooi zijn voor de discussie, maar dat is eigenlijk net zo. Wij hadden het laatst niet heel goed met mijn oplossing in dit geval. Ik met Scholenpark A, wij hebben het voor hier in het verkiezingsprogramma te staan. Dat het Dokkercollege, dat wie een tijdelijk gebouw, tijdelijk onderkomen. En daar hebben we toen al een mooi weer nog heen. Dus we hebben de tieren dat wat ongebeuren zou. Gelukkig hebben we dat met de hele rie opred, dat er actie ondernomen is. En dat er nou plan maken we ek. Dus wat ook wel mooi is, dat ze nou ook modulair bouwen hier. De ene keer had Dalton meer aanmeldingen dan Dokkinga. En dat ze dus ook klassen delen in. Dat is... Voor verplaatsbare units, zodat de squallen wat groeit, dan komt er een bij. En we ze wat lietser, dan gaat er eraan. Ja, dat ze maar de morgen dus wat komen kunnen. En de ene keer ze bij Dalton en de andere keer ze bij Dokkinga College. Dus dat is een mooie oplossing. Dan hoef je net te vol te bouwen, net te groot. En ja, Schoolpark A is een mooi plan wat in de stijger staat. Dat gaat een heel soort geld hebben. Maar wat betekent dit voor de dwarpskwaltjes? Dit betekent dat alle banden die naar de dwarpskwaltjes gaan, als ze een vervolgkeuze maken, dat ze naar de middelbare squallen gaan, dat ze dichtbij, namelijk in Dokkum of in Kalm, waar we middelbaar onderwijs hebben, dat er bij een kiezen kennen tussen alle... Het betekent net dat het beursje leeg is met huisvesting yield, zodat zeg maar, dwarpskwallen net meer aan nijbouw hoeven te praktiseren? Nee, dat zou toch geen pas hebben. Wie ben als gemeente verantwoordelijk voor het onderwijs in uw hele gemeente? En als ik het hou Scholenpark A, dat behelst vooral 2 middelbare squallen, maar er zit ook 2 basissquallen bij in. Daar hebben we het hoogbegaafdheidsonderwijs komt erbij, Jenaplanonderwijs. Dat binnen 2 vormen van onderwijs die het breed bij onderzoeken. En ik als wethouder in dit geval van onderwijs en ik als listloeker van de ChristenUnie trouwens ben heel groot dat we in uw gemeente gewoon brede keuze ontberen. Want ik vind dat alle banen in het hele land, maar zeker ook de banen in uw gemeente, kansen gaan maken om iets te zoeken wat bij hun past. Want de squallen is meer dan alleen het oordragen van kennis. Wie maakt je de baan kleren van een lang en lokkig leven? En het liefst dat ze zich inzetten kunnen in uw eigen gemeente en ik dichtbij kwalitatief goed onderwijs krijgen. Ze zet onderwijs wel even zo onder de pet op van wethouder en doet ze hem gauw weer aan en dan is er wel eens Loeke ChristenUnie. Maar ik snap dat dat ingewikkeld is. Daar is toch nog net mee, met dat probleem. Nee, ik zit over het probleem. Dit probleem is ook al opgelost. Ik ben ook voorzitter nog van onze basisschool in Ljusses. En dat is echt een dwarpschool wat echt tot heel dorp gedroegen wordt. Wij gaan een aantal van goede 70 ben op de school. En we gaan 17 april gaan wij de opening van deze nieuwe school. Dus het idee dat mensen denken van nou, zoveel tientallen miljoen al je naar schoolbouw in Dokkum, dat moet wel ten koste gaan van wat er op de dwarpen mogelijk is, dat is net zo. Nee, absoluut net. Helaas komen we wel een keer in de situatie tot een krimp, maar in ieder geval, soms dan een school met 20 ben, kun je net open houden. Dat zou realistisch maar je wel wijzen. Maar wat het mogelijk is, maar je er ook in. Je bent wel aardig met een hè? Ja. Dus als ik nou vreeg je van, kom er even bij staan van waar is het eerst mij waar, dan kun je hem eigenlijk overal staan. Want deze mensen ben ik bij en waar hij is. Maar ik ken hem wel even bij Harendel. Als het over onderwijs gaat, wat hebben we dan extra nog aan de FNP? Nou, wij vinden in ieder geval het kwalitatief onderwijs met zo goed mogelijk maar het borgen worden. Dus ook in het boetengebied. Ik heb me helemaal een braaksmaak aansluiten van dat. Maar wij zien hoe kunnen we die kwaliteit in die liedjes kwalitjes vasthouden. Hè? Maar dat vinden we heel wichtig. En aan de andere kant vinden wij van dat het schoolgebouw, ja, dat kan ik een multifunctioneel functie hebben. En als je bijvoorbeeld in Holwert, dan doen ze dat heel goed. En we denken als FNP dat dan de goede investering binnen. Dus onderwijs ik horen, met geen kwaliteit, ook in uw liedse plakken. Helder. BBB, de man van het platteland. Nou, ik sliep in een hele protte wollen inderdaad met mijn collega van FNP. En wij wikken Joden af van al? Nou, dat is inderdaad dat we de dwarpen, steeds maar de squallen, dat we die daar horen kennen, ten alle tijden. Maar het liefst inderdaad een combinatie dan dat ik mijn dwarpskoers of combinatie met een sportgelegenheid. Dat op het moment dat die binding echt mijn dwarp is of combinatie van dwarpen. Nou, helder. En daar denkt D66 correct over. Nou, allereerst zijn wij een onderwijspartij. Wij willen graag dat het onderwijs, het voortgezet onderwijs, vooral meer gearwerking heeft met het bedrijfsleven, om de praktijk binnen het onderwijs te brengen. En 2, vinden wij eigenlijk wel dat wij nou wel een mbo-opleiding missen. Want die is er eigenlijk technisch in elk geval net. Nou, ja, ik ben net heel correct met op hechten van wat je al hier is. Maar is je geen VERDA-vestiging meer? Er is een VERDA-vestiging, alleen die heeft geen technisch onderwijs. Nee, geen technisch, maar wel middelbaar beroepsonderwijs dus. Hè. Gelukkig. Nou, Vogelzang.
Ja, wij binnen het grootste gedeelte wel eens met FNP. Van belang is natuurlijk wel dat school genoeg bij had. Dus kwalitatief maar een goed onderwijs kunnen bieden. Nadat er te weinig bij binnen, ja, dan kan dat net. Maar daar ben landelijke richtlijnen voor. Daarom. Dus daar gaat het om. Dus we kunnen wel zeggen van ja, maar we moeten eigenlijk goed als school houden. Zo werkt het net. Het moet goed onderwijs wezen. Partij van de Arbeid en nog een specifieke opmerking bij. Ja, nou, we zijn het over het algemeen op dit punt maar ook eens. Ik heb wel, als we achteraan zeggen, en we hadden nou dokken, maar we gaan Kollemekker recent daarover besluiten. En ik vind het eigenlijk, als we daarop waarom zeggen, pijnlijk, dat wij een heel schoft leerlingen in units van de scholen laten verblijven en daar het onderwijs gaan volgen. Of in hun eigen aankeurde gebouw. Uiteindelijk dat er nog leerlingen het onderwijs gaan moeten volgen. Dus ik denk dat het een absolute investering is in de toekomst en dat wij er gewoon verantwoordelijk voor binnen. Ja. Dat is in Kolm gelukkig nog ik op Wadder en dat komt in Dokkum ik helemaal goed. VVD nog wat dat jeetje? Jazeker, want dat ga ik net jet. Maar als er nou gebouwen binnen die verouderd binnen in de dorpen, die moeten verduurzamer worden of die moeten vernaaid worden, want die kunnen net zo steen blijven. Dus daar moet zeker yield in. Nou, dat is voor een groot part ik al gebeurd, heb ik begrepen. En hoe zit het CDA er verder nog in? Nou, het CDA stuurt zich helemaal om bij gemeentebelangen en ChristenUnie, hoe die dat verworden hebben. Wat ik nog mis, is dat je bij zo'n campus en echt bij elke school eigenlijk een goede kinderopvang aan moet. Want dat is op dit moment een groter kniepenpunt bijna nog dan dat de school er zelfs binnen. Want wij hebben nou dat mensen hun baan eigenlijk wel naar een school gaan willen, links-west eerst, maar dat er weer bijna opvang daar vol zit. Nou, dan denken wij van, dan wordt het echt mis. Dus integraal kindcentra, maar echt de scholen op het dorpen toch echt meer faciliteren om toch die banopvang te krijgen. Oké, ik dacht eerst even dat het voor het personeel weer, maar dat is eigenlijk volle breder. Nee, de banopvang voor de naschoolsopvang natuurlijk. Ja. Ja. Nou, Zin? Ja, wij staan ook heel goed voor de integrale kindcentra. Eigenlijk omdat we onderwijs, zorg en welwezen daarin verbinden kunnen. Krijgt het schoolstra, krijgt uitleid. Dus dat is voor u heel wichtig. Het is leuk dat ik weet dat we nog stellingen krijgen, werd meestal het net mee en waarover eens binnen. Maar dit is mooi dat dit zo eens gezind hier achter het onderwijs hier wordt en ik de accommodatie daarvoor. Dank u wel. Ja, helemaal top. Ja, als het over discussie gaat, dan kunnen we het er nog wel even over hebben. En daarvoor wil ik graag naar voren gaan. Zie je Vogelzang en Marije van der Staal. En dan kan je wel rieden werd dit hoe gaat. De stelling is de volgende. De komende rietsperiode ziet de gemeente plak voor de opvang van 200 asielziekers. In 1 of in 2 AZC's de dochter net daar. Maar ziet het in de komende rietsperiode plak voor 200 asielziekers. En dan komt er nog een tweede achterom. Statushouders houden voorrang bij de afwijzing van een sociale huurwoning. We beginnen eerst bij het AZC. Er moet nog opvang komen voor 200 asielziekers. Voor zin is de basis, we moeten het samen met elkaar doen en een recht doen aan een ieder. Met elkaar, met respect voor de natuur, milieu en onze leefomgeving. En dat is eigenlijk de basis van zin, wat wij verstehen als partij. Het is net een leuke leer linkse knuffelquote, zoek ze. Het is echt vanuit hoe wij de gemeente zorgen, hoe wij vinden dat Maat-Eerst-Friesland eruit moet komen te zien. En vanuit dat perspectief vinden wij dat wij vluchtelingen opvangen moeten. Dat bij mensen die het vlucht binnen voor oorlog, voor geweld, verdreiging. En die het op uw steun, uw thuis en op uw veiligheid rekening kunnen maken. Dus wij zijn voor een AZC. Als je daarna vraagt, dan ben wij voor de opvang van vluchtelingen in een AZC, in een gemeente Maat-Eerst-Friesland. Nou, dat weer de vraag. Dat is een helder antwoord. Ik had het idee dat jou daar samen oors moet denken, Vogelzang. Nou, ik denk dat inderdaad of dit onderwerp wel het verschil is, Joen. Ja, wij denken pertinent oors daarover. Wij willen absoluut geen AZC vangen. Op het sluit genoeg Oekraïners op. We moeten net nog een AZC bij. Zeker net een permanent AZC waarover nijtocht wordt. De bevolking wie helder. Er is een vraag rondgaan. Ja, 60% zei gewoon, wij willen geen AZC. En ja, iedereen had de moeilijk vol over Mierskip tijdens de verkiezingen. De Mierskip had in de meerderheid zei, wij willen dit net. Wij zeiden altijd al, wij willen dit net. Nou, in dit geval ben we het eerst met de Mierskip.
Je hebt al lak aan de meerskip. Nee, we hebben geen lak onder de meerskip. De heer Vogelsang weet lieke goed als u dat wij voor het draagvlakonderzoek, ekkel voor het AZC wien, dat wij u daarvoor uitsprutsen hebben, dat we daarvoor steen blijven. En nou ja, je had vast net mis, wij zijn er zelfs om uit een coalitiestap. Dus voor u is dit echt een heel principieel wichtig punt waarin dat we eigenlijk zeggen, daar doen we geen concessies meer over. En daar wil ik nog wel even op waarom zien, want wij hadden eigenlijk de draagvlakonderzoek, dat hebben we destijds dienen. Ja, ook om de coalitie overeind te houden. En dat is denk ik wel de grootste fout die wij de Aroene Fjouwer hier maken hadden. Dat hier nooit wezen mag. Dat hier net wezen moeten. En dat hebben we ook erkend. En dat wil ik bij deze ook wel weer erkennen. Want het is heel goed om je fouten te gaan en ook daar weer van te leren. Dus bij deze, wij staan principieel voor het AZC in de gemeente Noord-East-Friesland. En door direct net weer concessies op. Maar als er nou een draagvlakonderzoek is, waaruit komt dat de meerderheid van de bevolking het net wil. Je bent toch volksvertegenwoordigers, dan mag je daar toch wat mee doen. Ja, zeker. Maar je kan ook zeggen, draagvlak is net iets wat je ophaal je in een moment. Een draagvlak is ook iets wat je creëren. En ik denk dat we wel hier even heel realistisch en eerlijk wezen moeten. Want we hebben wel een opgave te realiseren. Dus zeggen dat een AZC er net komt, dat wij daar als gemeente net om meedoen zullen, dat is eigenlijk een wast voor horen die het net te eten is. Maar Den Haag kan u aan oerroelen en zeggen, hier komt het AZC in Dokkum. En dan denk ik, op dat moment liet je de inwoners van Noord-East-Friesland in de steek, toch daar net van tevoren onij te denken en er net zelf als bestuurders op te sturen. Jo verkeer je gratis bier, want je met je mooie sier met het draagvlak, maar je weet er al lang dat als de landelijke oerhiet zei het zal geven, dat het dan niet gebeurt. Nou, dan ben ik beleid van de landelijke oerhiet, dat gaat wel. Ja, ze hadden spreidingswet, maar er zijn op dit moment meer dan 200 gemeenten die net voldoen en weigeren te voldoen aan die spreidingswet. Dus dan ben ik heel benieuwd hoe zij al die gemeenten gaan dwingen om AZC's deel te zetten. Wij zullen in ieder geval de spoort stief houden om het net van elkaar te krijgen. Dat het hier net komt. Dan ben ik wel even heel benieuwd, Vogelsang. Wil je afwacht je tot er Den Haag eigenlijk op je stak komt en dat regel je zelf? Of zeg je, oké, we pakken zelf de lead en wij zorgen dat we het op de best mogelijke manier realiseren? Want dit is wel een probleem, of een opjefte. Het is niet eens een probleem, het is een opjefte die we gewoon met z'n allen realiseren moeten. En die moeten we lieke goed realiseren als al die andere opjeftes waar we als gemeente verstenen. En wat u betreft, doen we dat gewoon op een rationele manier, met de mouwen opstroept en mijn iepenheid. Ja, dat denken wij dus echt principieel oorzoer. Als de opjefte van Friesland leidt op dit moment volgens mij op zo'n 100. Zuid-Holland met over 1000, Noord-Holland met... Maar zit eens even behind tot de opjefte die er van wat is Friesland leidt. Dat gaat om 200 mensen. Nee, ik wil het even in context zetten. Ik bedoel... Ja, nee, dat begrijp ik wel, maar je hebt hier ook gemeenteraadsverkiezingen. En komende waasje stemmen we onder andere hier voor de gemeenteraad van wat is Friesland. En je leidt op, je heeft van de geloof 240, maar leven daar rond 200 mensen voor de opvang. Je bent dat chin. Je krijgt nou dat chin oor van wil je dan al wacht je tot het onwiest wordt, dan ga je er helemaal niks over te zeggen. Of kan je dan beter maar de stap naar voren, als het dan toch maakt, laten we alsjeblieft aan mij praten hoe en wat en waar. Wij gaan tot het gaatje om het zin te houden. Dat ik het zo zeggen. Don Quixote. Absoluut. Nou, dat is in elk geval helder. Er is ook nog een tweede pad van de stelling. Want waarom is het zo'n probleem met die plakken in de vluchtelingenopvang, dat er geen troststroom is hier van alle kanten. Vandaar dat er ik nog in die stelling staat dat mensen dit één keer een status hadden, zo nemen de statushouders, die houden voorrang bij toewijzing van een sociale hierwenning. Ja, en daarin wil ik eigenlijk even nuance in dit debat ombrengen van een jongen. Want de statushouders, dat zijn de mensen die het erkend binnen als een erkende reden waarom het ze vlucht binnen. Die het werd van Nederland zijn had, oké, je mag je blijven. Je begin je lokziekers meer. Nee, je krijgt de status om je te blijven en om je te vestigen. En om je onderdeel van een meerskip, dus ook in Noord-East-Friesland, uit te maken. Dus ik zou ze eigenlijk wel de nieuwe Noord-Eersters nemen willen. En daarvan denken wij gewoon, die mensen moeten we huisvesten, opnemen in onze meerskip. Ja, maar de vraag is net, moeten we ze huisvesten, maar moeten we ze huisvesten met varrang?
Ja, want zij vallen onder de urgentieverordening, staat het hier. En onder die urgentieverordening, daar vallen meer categorieën onder. En zij zijn eigenlijk al, staan zij op 10-0 achter. Dus het probleem wat er leidt, is dat er te min betaalbare woningen binnen, te weinig sociale huurwoningen. We hadden het correct ook Jerrekind. En op het moment dat er te weinig woningen binnen, dan is het echt logisch dat het ook voor de statushouders net trosteren zal. Dus om dat op te lossen, dan denken wij, dan is de oplossing bouwen in plaats van de statushouders of de naaien wat eerste de schuld aan. Ja, er is op dit moment gewoon echt geen plicht om statushouders voorrang te gaan. Die eerlijk gewoon net. Er wordt nog ik praten over een plicht, maar de vraag is van Maaie Dwaan. Nee, er wordt wel praten over een plicht. In de stelling net. Nee, mevrouw Van der Staal zei dat in de urgentieverordening statushouders zitten. Dat ik gewoon net weer. Wij hoeven geen voorrang te gaan. En wij vinden dus ook dat ze het absoluut net wanmaast. Als het dan die nieuwe Nederlanders binnen, die nieuwe inwoners van wat eerst, prima. Dezelfde rechten, dezelfde plichten als hun eigen inwoners. Achterom ongesloten. Nou, daar zit natuurlijk wel wat in. Dat je nou jonge wenningzieken had die al heel lang wachten op een wenning. Iedere keer maar vertellen, maar ja, de wist hartstikke beurt, maar dan krijg je hem net, want er is nog een statushouder die het voorgeeft. Dat is ik wel een vervelend boodschap. Dat is zeker een vervelende boodschap. Dat is voor alle partijen een vervelende boodschap. En ik denk dat er ook wel wat nuance op dit vlak nodig is, want de statushouders, dat is 10% van de 30% die een sociale huurwoning daar bedeeld krijgt. Dus dat is helemaal net 75-80% van de sociale huurwoningen blootwoon beschikbaar voor de eigen inwoners die het inschreunstenen. En dat kan troostremen. En met de opvang van asielzoekers die in het asielzoekerscentrum zitten en daar de statushouders zitten litten. En dan vervolgens zeggen ze die statushouders, welkom in Nederland, je mag je blijven, wij huisvesten je op een erbarmelijke manier. Je moet integreren, je moet onder tafel dwaan, je mag je aan het werk, maar je zit in omstandigheden die dat net faciliteren. Hoe wil je die mensen je dan huisvesten en hoe wil je die mensen je dan integreren litten? Ja, nee, dat is het punt net. Het gaat er puur om. De stelling is, maar we zijn voorrang gaan. Nou, wij vinden van net, nee, geen voorrang. Al die dingen die je opnoemen, die hielden echt voor hun eigen inwoners. Had dezelfde rechten, had dezelfde plichten. Sommige ben die wen tot hun 30ste bij hun ouders. Is dat dan normaal? Ja, wij zeggen, nee, die ben geen vaart. En dan even nu die 10%. De verdeling in de hoezen is heel simpel. Statushouders komen in een bepaald type hoes terug. Want ze moeten zoveel kamers hebben, die huurprijs mij maximaal. En in die categorie, dat is een hele krappe categorie, is het percentage statushouders volle heger. Daar komt uw eigen mensen net eerst voor een aanmerking. Ja, dan heb ik toch horen cijfers als jou, dus daar verschillen we denk ik. Maar we net hoe de cijfers gaan en misschien, maar ik even een van mijn pakenzitters erbij helden. Pakenzitters van mij die werkt in Snits en die hield van Hoerswest en die bracht ik weer thuis. En aan de Roenwei wien ze toen dwaan met het bouwen van de nieuwe wiek en er kwamen al die mooie nieuwe grote huizen. En hij zei, Paken, ik denk dat daar vlechtelingen in komen, want die mensen die hadden het sastrieën minhouden als ze hier komen, had die wel mooi huis verzinnen. Ik ga wel even mijn praten, maar dat het in de praktijk vaak wat overgeeft, maar die naïviteit van die band, van de mensen die het slimst houden had, die moeten we nou misschien wat gunnen, die klonk er wel mooi in terug, maar die spreekt jou net om. Nee, niet echt. Nee. Dat dacht ik al. Nog even over jouw opmerking als wij dwongen worden dat je in een AZC komt, dan gaan wij tot het gotje om het te keren. Dat wil je ook letterlijk wat je zei. Wat is dat gotje? Is dat ik boeten parlementair? Nee, dat net, maar ik denk, ja, dan maar we bezwieren met ze procederen en zien wat we doen. Oké, nou ja, dat verlies jou, ja? Ja, nee, maar daar ben ik nog grond om het... Ja, je zei, wij willen het keren, maar daar keer je het net mee. Maar het is net zo dat je de bevolking mobiliseren en de plot voor, letterlijk. Nee, we zullen net oproepen tot geweld. Laten we het samen zeggen. We hadden een zoen die echt net goed binnen. Dan ben ik daar toch wel weer blij om dat ik er nog even bij zijn haast. Ja, dit is eigenlijk een dubbele stelling. Werk ik wil graag wil dat mensen haar even uitspreken. Laten we eerst eens even dat eerste pad van de stelling, dat ging over die opvang van 200 asielziekers in de komende rietsperiode. Maar dat regelen worden, dan moet je ook hier een plakje ziek dat je zegt van daar ben ik het net mee eens, dan zit je plak bij Vogelzang. Nou, je wordt partij kiezen.
Dan ben ik wat mensen die wil wat in het midden staan. Maar nee, Adol, dan mast kiezen. Het is of rechts of links. Wij kunnen, had ik niet zijn, in het stemhokje ik net zeggen, een heel hokje voor dit en een heel hokje voor dat. Oké, dit is een mooie verdeling. Dat wil zeggen, hier kan je duidelijk zien dat er verschil is. Die AZC. De VVD is Tjen en AZC. De VVD zit in de regering, hè? Ja, klopt. En die had de speringswet nog altijd... Dat klopt. En dat is het orenpunt. Daarom zoek ik in het middensteentje. Want we zijn verplicht volgens de spreidingswet om daar wel wat van te doen. En daar best ook dan, daar werken ze toch aan mij. Daar werk ik net maar om mij, maar de VVD hier om zich is daar op Tjen. Maar we zullen er wel om mij werken matten. Ja, dat mag feitelijk... Dat mag Haagse wet. Ja, maar dat mag feitelijk dus de eerste. Ik Ja. ken er tussenin. Ja, Dok is het ik net keren, ben ik bang. Nee, het is haast hetzelfde verhaal een beetje. Hè. Wij zijn echt duidelijk zien AZC. Alleen nog goed en betrouwbaar bestuur houdt zich gewoon een wet. Want de wet is de basis van onze samenleving. En daarin zien, als het ons opgebouwd wordt, zullen wij wel, ik mij werken met de only wet om wel de regie te houden. Maar feitelijk ben wij zien AZC, maar die wet maakt wel voldoen. Ja. Nou, Kesto daar ik in, dat roemt je mooi op. En nou de wethouder? Ja. Nou nee, de listloekers van de FNP. Zes zit er. Ja, je kan zeggen wet is wet, maar we willen wel even onjaar van in dat SL-keten zit nog meer dan 24% die meesten ben statushouders. En ik ken me dan in het verhaal van vrouw van de Staal van Zinnen, ik wil in mij vinden van, we moeten wat voor die statushouders doen. Nee, we gaan nog even door het AZC. Hè? Nee, dat wil de FNP doen, dus de FNP zei we doen ja. Nee, maar daar gaan we dadelijk over. Nog even het AZC. Die 200 opvang. Je vreet om nuance en als je dat... Nee, ik vreeg je net om nuance, ik vreeg je om heldere taal. Nou ja, daarom stik je. Nou, kom op. Nee, daarom ik zei... Dat was het net, maar de beste wethouder, het woord zei het al, door Haast die onder wet. Ja, dat klopt heel Alleen ik vind wel dat we de romte ziekje mij, dus dat de FNP op het moment dat besluit dat ik in nemen zijn, mij de partners, dan mij ik zien van ja, hoe vier kunnen we dat oprekken om juist wel die statushouders, om die een humane opvang te gaan. Ja, dat ben je zo wel. Maar de opvang van vluchtelingen in een AZC van minimaal, of nee, van 200 mensen, dat is tjen. Dat staat heel goed in het verkiezingsprogramma. Nou, Jo wint, dat wisten we al. En de BBB is ik zo'n juchterpartij die hier op tjen is. Hè? Nou, dat klopt. We vinden het jammer dat de spreidingswet inderdaad net afzitten is. Er zijn partijen die dat toch erin stand houden. Dus wie zonder wet moet respecteren, maar zonder als en wanneer inderdaad een AZC zin te houden. Want we vinden het draagvlak van die 60% van de mensen zijn het van nee. De mensen vinden het belangrijk om inderdaad mee te nemen in onze beslissingen. Ja, maar er is een geweldig draagvlak onderziet, net alleen nog voor dit. Maar voor allerlei andere dingen komen de waarsje, de 18e. Dan wordt er een nijdraagvlak vastgesteld voor de complete rieën. En dan zien we zien hoe het er dan overtocht wordt. Ik bedoel, dat is net wat in of wat oor, maar dan liggen de kaarten misschien weer oors. Dan wie ik nou het tweede part van de stelling. Hè? Ik weet niet dat er meesten dan nog van plak verhoren willen. Dat tweede pak dat ging over de statushouders. Statushouders houden voorrang bij de toewijzing van een sociale huurwoning. Bloot de verdeling zo altijd weer? Ja, mevrouw Vullingen, maar dat is toch wel weer heel sneu watskip voor al die jonge mensen die hier een wenning zieken. Nou, ik ken me de woorden van vrouw van der Staal, ze hier net mooier zeggen kent. Want ik wil af van de gedachtegang dat de helft of meer dan de helft van de wenningen dan naar een statushouder gaat. Dat is maar een heel iets percentage van alle vrijkomen wenningen. En daar hebben we met Sinan van aangepraat. Er is een categorie, daar valt echt de statushouder onder. Maar echt mensen met psychische nood, mensen die uit een opvang komen die ergens weer heen moeten, mensen die het slachtoffer binnen van huiselijk geweld. Er is een hele grote groep mensen die voor mij ook qua van zezen. Die mensen vinden we urgent. En dat is maar een heel iets deal. Is daar echt nog een status? En dat moeten we net framen als een heel groot probleem. En dat is wat er elke keer in deze discussie gebeurt. En mag ik nog één ding toevoegen? Een statushouder is gewoon een mens met dezelfde rechten en plichten. En dan wat de eerste, hè, hebben we het. Ja, die het goed zijn. Je kan op haar stemmen trouwens, was die. Maar dit is even tussengetrooien. Het wordt vreemd als een groot probleem en dat is het helemaal niet. Nou, ik weet het. Ik jij nou wat oren zie, er worden oren dingen bijhellen. Ik vind het goed door statushouders. En wie vinden inderdaad dat de eigen mensen, en dat betekent de band van inderdaad ouders die in wij werken, inderdaad dat die het zien hier maximaal op een huis, dat die alsjeblieft inderdaad voorrang horen.
Nou, als er een reden is dat zij urgentie krijgen, dan horen ze die voorrangig. Hè? Dus, oké, binnen er nog meer mensen die hier de vingers om banen willen? Want dit is ook het enige gevoelig. Oh ja, zeker. Ja, ik krijg net voor niks zo dat we bouwen maar naar nergens behoefte en de behoefte van de statushouder die er echt bij, dus ieder onderzoek. En ik wil even aanjagen dat het net het CNI wacht is op een huurwoning. De gemiddelde huurwoning wachttijd is je 2,5 jaar. En dat we daar gemiddeld. Ja, dat staat echt al je cijfers. Je moet de feiten zien. Ik vind echt, als mensen de feiten net onder regels zien willen, dan heb je echt een probleem. Het probleem lijkt in dat wij tekort hebben aan huizen. En net omdat wij te volle statushouders hebben. Oké. En Griete, dat besluit. Nou, ik sluit me aan bij de woorden van Geertje Koorstra, maar ik wil echt nog wel even een toch pakken meer op mondiaal. Zien we momenteel echt in een hele onzekere periode in Boodschap wil ik toch maar, Jan. Want we hebben hier al een grote delegatie die het zien is. Maar er kan ook een moment komen dat wij ook vluchten moeten. En dan ben ik eigenlijk wel heel benijd hoe dan deze delegatie daar dan echt weer over denkt. Want we zijn al je kwetsbaar, het kan zo niet gebeuren. Ja, vregen ze dat specifiek aan hem, dat er is al iemand die de hoorn opsteekt. Nee, want ik mocht het krijgen naar de meidje, ook nog graag met van die 24% natuurlijk die statushouders die nu in de asielketen zitten, die willen we er graag uithalen. Wij vinden als FNP van wie ben in 628 komen er een hele prutte huizen, er komen ook sociale huizen bij. En we gaan nog vertreinen heel toon in de begroting en daar kunnen we de versnelling meidje om in ieder geval wenden. Tijdelijke wenden, ook voor de statushouders en ook voor uw eigen mensen. Dus dan kunnen we en. Dus ik denk net dat we uitsluiten moeten, juist moeten verzwaren, dat we het mijn kunnen doen. Maar nog even de uitnodiging, de vraag die zij krijgt naar jou stellen. We leven in een hele rare tijd. En waar wit ontsteert ook nog eens de situatie dat wij zelf vlechten moeten. Hoe hoop je jou dan dat mensen opplakken dat we dan heen moeten oerie stinken? Dan hoop ik net dat ze misschien maar ergens in een plak door met 12, 3 of 400 mensen werken, misschien de eerste seizoen hier geen vooruitzichten hebben. Dan hoop ik dat ze me ergens in ieder geval deel zetten waar ik toekomst heb van mijn gezin, van mezelf en wat dan ook. En waar ik deelnemen kunnen en reïntegreren kunnen in de maatschappij. Zo komen die mensen hier nou ik. En die rennen dan ik in de moorden van Jemmel. Die toch zitten van ja, uw eigen mensen eerst. Nee, jij hebt net goed wat ik zeg. Er zit een kwart. Dus van de 80.000 mensen zitten meer dan 20.000 mensen als statushouders nog vast in die asielketens. Dus die zitten in die. Oké, nou ik hoop dat die plakken er gauw binnen, want dat lost dan een groot pot van het probleem op. Dank u wel van Safir. Want we hadden hier even wat meer tijd van namelijk, omdat dit natuurlijk een punt is waar het wel een behoorlijk verschil van mening over is. Maar er speelt natuurlijk in de gemeente Vollemeer. Ik wil hier graag, wie krijgt al antwoord, Bert Koonstra van de FNP en André Beeksma van D66, om nog even te praten over netcongestie. Een soort van obstipages is maar dan van het stroomnet. En ja, dat is wat onsmakelijk al eerlijk gezegd. Het voorbeeld net met broeken. Maar het is wel een probleem. Een probleem dat mensen van alles en nog wat willen, maar dat net kennen omdat er te min stroom is. Dat kan bij woningbouw te maken, dat kan bij industriële ontwikkelingen te maken. In elk geval wordt het geervet hier in instelling en die luidt de netcongestie in Betterwit moet oplost worden met extra percelen zonnepanelen en 1 of 2 wiemoen. Ik schat in dat Joost is dwaan. Nou, laten we even een paar dingen vooropstellen. Even beginnen. Wij hebben een probleem in de energievoorziening van ons. We hebben hier een onderzoeksstation in Dokkum staan. Maar het is net ingewikkeld, ja? Wij hebben, laten we het dan simpel houden, er is nodig, of vooral op het bedrijventerrein, en daarom wordt beter wordt direct neemt, om te zorgen dat ze een zelfstandige energievoorziening krijgen. Dat houdt in dat ze zonnepanelen aanbrengen, maar dat is meteen de goedkoopste manier om energie te winnen. Daar zullen batterijen komen, maar er wordt energie opslaan. En per wiemoen. En dan moet er, om het helemaal rond te maken, moet er 1 of 2 of 3 wiemoen. En daar ben je ook plat voor. Dat kan het ook, waardoor dan gaan we een probleem met jongen. Ja, ik ga dat liever dat ja of nee zeggen. Daar ben je ook plat voor. Ik ben net helemaal 100% voorstander van dingen, van wiemoen, maar ze moet er komen, dus we hebben geen keuze, maar realistisch worden. Oké. Jo moet realistisch wezen. Ja, de bureau moet elektrificeren, dat weten we. Die moet dat ook voor de toekomst, maar ze in ieder geval het borgen kennen, om de producten kwijt te rijden.
Wij zorgen van dat die bedrijven die staan onder druk, oftewel van de werkgelegenheid staat onder druk. Dus daar moet in ieder geval, om die slag te meisje, moet er wat barren. Alleen de mat wat Beeks mij jongens, het is net alleen de netcongestie is, doe maar verzwieren steeds maar van de kabels, maar dan mag dat echt goed opslaan kunnen, voordat het iets opwekt. Maar we kunnen van alles opwekken en erin trillen, maar die kabels zijn gewoon op dit stuit te smal. Ja, maar nou weer de vraag. Dat probleem moet opgelost worden door de zonnepanelen en windmolen. Nou ja, zonnepanelen ben ik het net helemaal mee eens. Maar ik denk als Ja, net helemaal mee eens. Ben je het ermee eens of net? Zonnepanelen ben ik net mee eens. Windenergie, dat is iets van, als je wat willen, dan mij het in ieder geval verzwaren dat je daar windmolen oproemen en cluster je ergens richting een energiehub. En vanuit daar wij kan zeggen van oké, dan kiest in ieder geval die borging. Dus, ja, maar ik krijg het idee dat je hem wat opschouwen. Je bent eigenlijk net zo van windmolen, maar in dit geval... Nou, ik weet niet hoe je de verkiezingsprogramma's lezen, Kaster, maar daar had het toch heel duidelijk in staan van, dat we zeggen, we rom je op, we saneren voor de energiehub. En op het moment dat je dat halen en dat in ieder geval beter wordt. En de volgorde der dingen, maar beter wordt, wacht je met het bouwen van een windmolen tot er ergens ooit oprommen is? Nou ja, ik had van de week dat ik zie in de provinciale steden, had die POVI had in ieder geval naar voren lanceren. En dan keer je vanuit, ik heb bedrogen en ik heb de wethouder van energie in Noord-Eerst-Friesland, mijn collega Prinsen, en heeft van ja, kunnen we hier maar uit de voeten? En even mij kunnen we daar aardig uit de voeten. Dus ik zou zeggen, rom je het mooi op en tussen die keer zeggen van, ik kan met planvorming gaan. Ja. Hij heeft zelf het idee dat dit een antwoord op mijn vraag weer? Want? Nou, de vraag weer, kan er net jeder een windmolen gebouwd worden dan dat oren saneerd binnen? Nou ja, ik denk dat het en is, hè, want... Het is en? Ja, altijd. Want ik bedoel, je gaat voor het landschap, je gaat voor je goud. Dus we zeggen van, rom je ze op. Op het moment dat je ze oprom je kennen, dan kun je tussen tiers natuurlijk wel met je planvorming gaan. Want het is net zo je zeggen van, je de windmolen en morgen staat het er. Ja, zo werkt dat net. Dus je had er wel planvorming, maar hij daar van. We bouwen er wel vast in, maar hij mij pas draaien op het moment dat die oren saneerd is. Ja, dat is wel heel zwart-wit. Ik denk dat je gewoon in ieder geval met de provincie en met de... Ja, je bent zelf zo stellig van ze mij er alleen nog maar komen als we oren oproemen. Ik had dat net betocht. Nou ja, het is natuurlijk wel zo. Je wil wel een maatschappelijk element waar je daar vasthouden. Dus wij willen net meer dan 400 prikken die er nu in Friesland binnen, daar willen we gewoon voor oproemen. We zeggen wel minder pjellen en meer energie. Dus op het moment dat je de oren oproemt, dan kun je in ieder geval echt verzwaren. En dat er wat een grutter, die zal in ieder geval bij zijn energiehub meer energie opwerken. Even hebben één ding vooropstellen voor 2023, zie je in de krant, dat wij net verzwaren kunnen. Dat betekent dat er een stop komt op de uitbreiding van de bedrijven en een stop komt op de bouwlocaties. Dat kan haast net meer missen. In het midden van het land zien we dat al. Dus we zullen wat dwangmaten om te zorgen dat wij de bedrijven in elk geval op dit moment loskoppelen van het stroomnet. En wij roepen jou de FNP daarop dan? Ja. En dat om dat rigide idee van die windmolen, om dat los te laten? Dat wat er loopt. Ben je dat daar ree? Wij zijn ree om in ieder geval te zeggen van, we hebben opromje saneren, dat kunnen we clusteren. Ik denk dat dat een hele goede hongerrekening is. Ja, dat ga je zijn. Nee, maar dat is extra. En daar gaat het om. Daar kan het verschil in wijzen. We hebben meestal op kiezen kunnen. Op het moment dat je zegt van ja, wij gaan gewoon wat bijvullen en wij gaan naar alle Flevopolder, wij gaan naar meer voor die prikken. Ja, wij zeggen van minder PL, maar meer energie. Ja, maar jij krijgt het verhaal onder druk, wordt alles vloeibaar. De neet wordt zo heeg dat als we nog wat willen, dan zien we volmaat dat we dat nou leuk vinden of niet. Nou ja, ik denk van op het moment dat je een hongerrekening doet en zeg je van we hebben saneren kunnen we saneren. En dan geven we in ieder geval clusteren en dan gaan we verzwaren. Dat we daar in ieder geval een goede windmolenmodel zetten die functioneert en die in ieder geval technisch is. Hij heeft van mij een heel goed verhaal. Je had een goed verhaal, maar dat had ze allebei. En ik ben benieuwd wat de orenmeesten vinden van waar van deze beide debaters hier nou het beste verhaal. En waar sluit hem weer bij om? Oh, we krijgen hier toch wel weer even een soort skierding van de geesten. We krijgen daar nog wat een grutterblok, maar er zijn een paar mensen dat de FNP dan in dit geval type van krijgt. Jo, ben ik geen windmolen? Ja, wij zijn net voor windmolen. Zeker net voor extra. Maar wij hadden een liefdverschil met de FNP. FNP zei eigenlijk, we willen eerst de aarde oproemen en dan pas de einde bij. Wij zeiden, als het oproemen van de aarde in een redelijke planning staat, dan kunnen de nieuwe moenen erbij komen. Dus je hoeft net te wachten totdat het aarde afbreekt. Waar ik hem daar verlierde voor, dat is bij jou al slagen, maar bij de FNP nog net. Daar komt het op deel. En de BBB, hoe zit die hierin? Nou, een nuance op nuance. We zijn op zich zijn windmolen inderdaad op het landbouwgebied. Oh,
Zin in. Ja, als die in beeld wezen wordt, dan mag Ja, oké. Nee, maar wie ben zin landboeren zeg maar, op het landbouwgebied. Dus dat de boeren die met boeren kennen. Maar wie vinden bedrijvigheid, en dat is zowel in Halm als inderdaad hier in Berteweert, vinden we zeker zo belangrijk. Op het moment dus dat ze daar inderdaad stopje matten, omdat er geen stroom meer is niet goed. Dus ik roep eigenlijk op voor 2 dingen. Dat de kabels in de groen, dat er versneld mee lobbywerk gebeurt naar de bedrijven die onlezen matten, dat er dikke kabels aankomen. Het tweede is inderdaad, zorg je voor inderdaad enkele windmolens, alleen daar bij Berteweert, en dan zorg je... Maar waarom steen je daar dan? Want dat is eigenlijk het verhaal van deze kant. Je bent wel voor enkele windmolen bij Berteweert. Nou ja. Ja, maar je kiest je eigen paard, maar de kwestie wie de netcongestie bij Berteweert moet oplost worden met extra percelen zonnepanelen en 1 of 2 windmolen. Ja, ik get het jou zeggen. Maar goed, jou gaat nou jouw eigen keuze. Ben er hier nog mensen die nog een taljachting op haar standpunt aan willen? Jo, helemaal mij, dat we nu de moeder van we hadden er een keer eerder over, volgens mij, ik mijn ondernemersdebat. En wat wij bedrijven kwijtrijden, omdat we net een stroomnet krijgen, dat had invloed op de werkgelegenheid, had invloed op ons hele mierskip. Dus wij zeggen snel mogelijk gas aan. Nou, dat is helder. Gas aan, ik energie in dit. Daar hast die beurt hoorn, hè? Je wie nog mensen die reageren? Ja? Ja, ik wil wel reageren op de provinciale omjouwingsverordening. Die is nou dus ter inzagelijn. Daar zit dus... Man, even kop erbij, hè? Ja, let op, want misschien bij de coalitieonderhandeling. Dus ik zou zeggen... Is dit een uitnodiging? Ik doe altijd uitnodigingen, want we maken mij akkoorden terug de tijd uiteindelijk. Maar het zou samen wezen kennen dat het initiatief leidt, hè? Maar goed, daar gaan we het later hoor. Dat zullen we dan nog wel. Maar 18 maart mag nog komen. Daar ben we nou voor bezig. Want de provinciale omjouwingsverordening die is ook direct ter inzagelijn. En daar stiert dus in dat de provincie ree is om windmolen op Berteweert en Halm te steken. Maar dat moet dus eerst wel saneerd worden. En het is op dit moment nog maar in de zienswijzefase. Hij komt in juli, komt er in de provinciale steden nog. Dan moet er nog gedebatteerd worden. Dan moeten daarna nog regels worden maken. En dan ben we 2022, dan ben wij te let. Ik wil nou echt dat wij nou alma's naar die provincie gaan en zeggen, wij moeten het voor Berteweert en Halm regelen gaan. Want CDA had zijn, wij gaan net op de kabouters wachten, wij doen dat zelfs. Nou, heldere taal, dank u wel. Daar sluiten we dit ik weer bij jou. Maar er komt nog een ronde, die hier ja, hier maar weer zitten. Die hier hem al beloofd, want er zijn natuurlijk zat van onderwerpen dat je op praten kennen, maar dat ben er altijd te min om alles te doen. Maar het gaat uiteindelijk om de politici zat ze hier zitten. Vandaar dat we betoogd hebben, het is aardig dat ze zelf het initiatief nemen kennen om een bepaalde kwestie aan de wadder te stellen. En dat ken dan door middel van het uitdagen van een van haar collega's. En dat wil ik beginnen bij list nummer 1 en dat is de FNP Bert Koonstra. Oh, we hadden nog een stelling. Oh, sorry. Omdat we inderdaad wat extra tijd besteed hebben aan die ene stelling werd wat verschil van mening. Daarom winnen we terug de tijd heen. Maar die laatste stelling pakken we er dan wel even bij. Excuus van mijn kant. Peter Damsrijn, Griete Skaafstal. Ja, hoe kan ik hem nou vergeten? Want we zijn hier te gast in Dokkum. En de Dokkumer Binnenstad, dat is misschien wel een van de pronkjes van deze gemeente. Maar daar kom ik auto's. En de ene zei, dat is geweldig dat dat gebeurt. En de andere zei, het is schande dat dat gebeurt. De stelling is als volgt. De Dokkumer Binnenstad mij nog autoluwer en het parkeren op de Rhône parkeerplakken moet flink uitbreiden worden. Wat vindt de VVD? Er is de VVD in die zin dat er meer parkeerplekken komen en bij de rand parkeerplaatsen. Maar daarnaast moet het extra wezen dat de mensen nog wel in de stad komen kunnen en ook in de stad parkeren kunnen. We hebben vergrijzing. En met die vergrijzing moet het echt wel mogelijk zijn om fatsoenlijk door de stad te komen. Daarom moet wel wat auto liever, maar op een fatsoenlijke manier. En eerst zorg je dat de randparkeerplaatsen goed op orde binnen, voordat er iets met het verkeerscirculatieplan dienen wordt. Partij van de Arbeid. Nou, je had door 1 parels, maar ik denk we hadden 2 parels. Dus bij Joort in Kolmbest, daar speelt het hetzelfde. Dus dan maken we ook nog zien. Dan ga je wel 20 parels. Ja, maar ik denk dat we naar kernen zullen, dan maken we die ook benemen. Want dat wordt wel iets vaker vergeten. Maar wij zijn voor Autoluw en daar hebben we ook al meerdere riedsperiodes hebben we het doorhoorn en jou benemen. En ik denk dat er aandacht van moet wezen dat mensen die minder valide binnen of die minder goed in de stad kunnen komen, daar kun je creatief voor nadenken. Maar ik denk dat er zijn hele grote steden, hè, want het spanningsveld zit op de ondernemers.
anders. En dat snap ik. Er moet los kunnen worden en naar je lading kunnen komen. Daar kun je uitzonderingen op maken. Maar we hadden bijvoorbeeld ook hoor bij Spandersjeertje in Wurg Tuut en eruit. Dat zou ook een oplossing zijn voor dat mensen die minder valide binnen toch in de stad kunnen komen. Daarmee, Marjan, er zijn hele grote steden, Lid de Greens nemen bijvoorbeeld, die steden doen het heel goed. En dat is Oud-Luw in een binnenstad. Dus daar zijn wel mogelijkheden. Net van dat benauwde. Nee, precies. Maar ja, dan zeg je grote steden. Maar Dokkum is geen grote stad. Dokkum is een rand, nou ja, een streekstad. Ja, dat zou ik zitten kennen van een Iserone parkeerplak. Wat je daarbij naar de binnenstad rennen maakte. Nou, dat zou in een grote stad, zou dat een zegen wezen zit. Wat kun je hier mooi dichtbij parkeren? Nou, ik zal eerlijk wezen, als ik naar Greenstad ging en dan reed ik naar het centrum en dan zet ik me in een dure parkeergarage, want ik wil net een 4 rennen. Dus ik kan me voorstellen dat er mensen binnen die hetzelfde hebben. Dus laten we gewoon zeggen, we hadden nog net één parkeerplek op orde. Het Paanwerk is een drama, de helling is een drama, dan hebben we de Bleek, dat is een drama. Straks komen er al hier appartementen bij de 8 zaligheden, 32 stuks. Er zit een liets parkeerplekje achter. Nou, die 32 mensen die daar, of 64 die daar komen te wijnen in die appartementen, die zetten de auto direct del. Dus wij moeten onze mensen... Je kan het best voorwijzen dat het auto luw wordt, maar dan moet er eerst verzwaar dat er genoeg faciliteiten binnen om elders te parkeren. Safir is nog net. Nou, die rommelvaren in principe zonder die wel kunnen wijzen, zodat ik een snellere oplossing wijs dan bijvoorbeeld want dan ben ik wel benieuwd naar hoe jou daarin staan, over een ondergrondse parkeergarage, wat een lang proces wordt. We zoen daar versneld in parkeergelegenheid kunnen creëren, bijvoorbeeld bij het Hutravenspark. Daar zoen wel mogelijkheden lezen die ik sneller zoen kennen, maar ik ben dat maar jou eens dat er wel genoeg ruimte moet wijzen. Daar wil ons daar vroegen het binnen op piekmomenten. Piekmomenten zijn er altijd en die zijn er overal. Maar en wat het betreft met die ondergrondse garage, nou ja, dat is een dure oplossing, dat is net nodig. En dan hoef ik een dure onderzoek voor te wijzen, want we kunnen gewoon zeggen, van, zet een parkeerdek er bij het Hutravenspark, nog iets verdiepter bij de Jumbo. In 2016 was er een heel mooi plan van Adem Architecten. Toen konden de 400 auto's erom en bij de Jumbo staan, met een iets verleeg dek en daarboven ook nog een bovendek. Maar het is orkest de gemeente. Maar bij dat soort plannen, ik zou ja klikken, daar leidt misschien de oplossing. Je zei van, in het begin, dat ga ik even vasthouden, van een beetje autoluw wordt mij misschien nog wel. Wat bedoelde je daar, kreeg mij? Ik bedoelde mij dat als de parkeerplekken op orde binnen, dan kun je eens een keer nadenken van hoe kun je op de stad een beetje autoluw meidje op. Ja, mijn knip op een ziel bijvoorbeeld. Geen knip op een ziel. Nee, want dan splijt je en dat is al 44 jaar gekomen. Mijn heid die had in 1981 samen met een hele groep ondernemers rond ze al in de Monnikspij door de stad heen, omdat ze net woorden dat de knip op een zeil kwam. En dat is nu nog steeds zo. Het is krek of voor een relatie van wat ze we nou eens even weer pakken. Oh ja, de knip op de ziel is er nog. Het is altijd die knip op de ziel. Maar je moet er wel zorgen dat de mensen fatsoenlijk door de stad komen kunnen. Als je nou zorgt dat de dik die is nou afsluiten. Het is hoe je fatsoenlijk van A naar B komen kunnen in de binnenstad is of de stad in en uit. Nou, dat is net leuk. Dat is de knip op een ziel, dat is in het verleden al afsketten, maar we nooit weer op u in. Nou, ik denk fatsoenlijk van A naar B, zo groot is het net. En als je parkeert onder een ronde, dan is het misschien heel goed zo'n minuut naar rennen. Dus van A naar B kan heel goed rennen. Dan zie je nog wat van het mooie Dokkum of van Kolm. Het zou ik op een fiets kunnen. Dus er zijn wel andere creatieve oplossingen die we de nationaal kunnen bedenken. We hebben het jongerendebat gewoon in Kolm. Wie dit ook een issue en een item wat spelen bij de jongeren. Ik snap dat in een centrum bij volle activiteiten binnen en daar ben ik oudere mensen. Het is Lieds, het is historisch en moeten van genieten, maar dat ken ik autoluw. En het ben je geen grote afstand. Waar had je net ongeveer 50 kilometer die we berennen moeten. Dus ik denk we moeten er realistisch in wijzen. Helder, ik wil even zien, partij kiezen, waar sluit aan bij waar? Nou, kies maar. Maar wij al hier, waar is je? Dus Jim, nou ik nog even. Ja, mevrouw Skoorstra, schoorvoetend, joh ik. Ja. Nou, hier is toch wel een meerderheid aan deze kant van autoluw. En dat, maar hier weer hoorn op een rem. Nou, hoorn op de rem, autoluw, daar waar het kan. Maar aan de andere kant zeg ik mee, eenrichtingsverkeer is dat een bepaalde manier. Want er is niks belangrijkers om de winkels in het centrum te houden. En op het moment dat er minder loop is, van auto's die even snel naar binnen, even snel wat ophalen, en dat niet meer kennen, dan verliest hij. En dan kost het naar een oorlogstijd, waar ze wonen, de centrale in je auto of wat dan ook maar.
waar ze wel inderdaad snel naar binnen kunnen. En dat stukje, dat wil ik inderdaad heel graag bewaren. Maar dan zorg je dat het parkeerplakken waar we spreken in plaats van de twee kant van de straat er aan de ene kant is. En dan eenrichting verkeer dat in ieder geval de doorstroming nog in het centrum mogelijk is. Ja, wie vroeger ik net de leus van boodschappen doen kan overal, maar winkelen doe je in Dokkum. Dat is dus ik creatief. Ja, dat al heel lang niet, nou, maar Paken vertelt het nog een keer. Maar dat budget is feitelijk dat je daarmee zegt van winkeljen is ik een beleving, een recreatieve activiteit. Shoppen, je dat Sint-Wurg, heb ik begrepen. En dan ga je er volle meer om dat al die auto's je net in het paard zitten, maar dat je keurjen toch zo'n mooie historische stad kennen. Maar die auto helemaal niet in haar wollen. Ik denk dat je dat heel goed met de ondernemers interpreteert, maar wat nou de beste oplossing is. Dit komt ook op meerdere keren op het kleedje. Ik vind het bijzonder dat wij hier al die politici hebben die ook al bouwondernemer zijn, want ze weten precies hoe duur dat iets is en wat wel kennen en wat net kennen. Daar komt binnenkort dus een onderzoek voor om die parkeerproblemen eerst op te lossen. Als die parkeerproblemen oplost zijn, dat we daar als RIE een beslissing moeten nemen. En dan kunnen we met de ondernemers en met de bewoners van de binnenstad interpreteren hoe maken wij die stad dan beetje autoluwer. Maar voorlopig even resten gewoon, tuiken. Altijd in contact blijven met de ondernemers en de inwoners. Ja. Nou, ik neem aan net eerst zei van dat oorlog is hoe je helemaal net het waan. Je wordt alleen nog een verschil van mening over, kan je daar wat meer tempo in maken of net? Schat ik dat goed in? Nee, dat klopt. Ik ga eigenlijk van deze kant staan, omdat deze kant het meest concreet is. Wij ben ik van mening, begin eerst met één parkeergarage. Hadraver, ben we het eigenlijk al eerder eens. Pak die aan. Dan hast een heel groot gedeelte van de parkeerplakken te pakken. En ga dan eens nadenken over de andere parkeerplakken. Ja, daar komt een onderzoek, maar pak eerst de één aan. En maak ze die stad zo autoluw mogelijk. Ontmoedig je het, maar hou hem wel toegankelijk. Hier zet ik even een punt, want dan word ik toch naar die debatjes weg het nieuws voor hier. Dus zie je een plak weer. En dan begin ik bij die laatste ronde weg het nieuws al even over hier. Waarbij het elke gelegenheid krijgt om een oor uit te dagen op een onderwerp. Nummer 1, van list nummer 1. De FNP, Bert Kongstra. Aan de ene kant, nou, mij waar woest het er nog eens even over haar. Ik wil wel eens met mijn boorman van BBB, laat me het even nemen. Nou, kom erbij. Juist. Waar was het mij over haar? Nou, ik moet wel eens even hebben, we hebben natuurlijk een heel soort zaken, gaan we nog bij de kop houden de laatste weken. Maar echt het verhaal over de cultuur, dat mis ik wat. En ik denk dat het wel eens even goed om noord te gaan. Wij als FNP vind ik in ieder geval heel wichtig dat we een rijk cultureel leven krijgen. In ieder geval voor ons gemeenschap. We zeggen taal en cultuur is de ziel van ons gemeenschap. Daar willen we goed op inzetten voor elke en. En ja, ik ga even door de programma's heen jongen. En dan ben ik heel eerlijk. Ja, dat is eigenlijk de enige die net levert. Dat is toch de BBB. En dus ik ben wel heel benieuwd van ja, wat is het nou bij de BBB? Geen cultuur. Nou, cultuur is een heel breed begrip. Cultuur kan inderdaad, wij spreken, het museum wijzen tot inderdaad een kunstenaar. Maar cultuur is ook inderdaad de dwarsfeesten, de optochten enzovoort. En daar stemmen we voor. We zijn ik wil bijna al zeggen een landbouwgemeente. Dat betekent dat we inderdaad zowel de jeugd die de activiteiten doet als de ouderijn die zulke dingen oppakt. De samenhorigheid daarbij, wat we stiepje en wat we faciliteren als gemeente. Minder regels daarop, waar inderdaad op Facebook een heel stuk zet over een dwarsfeest, of een keetfeest wat morgen in de trok in. Vinden we hartstikke jammer in Brandgem. En dat zijn dingen die we inderdaad koesteren moeten. En aan de andere kant, we stiepen inderdaad datgene waar zeker in de dwarpen, met historische bordjes binnen, routes, wandelroutes, toeristen, die willen we inderdaad hier op de juiste manier heen halen. Hij had je programma net goed lezen. Nee, ik denk dat hij de andere kant lezen had. Je kan het goed lezen, dat is wel een wichtige kwestie als je een opponentje noemt. Ja. Nou, een beetje wel aardig lezen, waar de heer van de BBB nog refereert, dus vooral die traditie, et cetera. Nou ja, daar kunnen we het al in kwam er wel in de honing aan. Wat u zegt om goed is, dat je een stukje reist, een stukje romte, maar aan de andere kant reuring. En dan wil ik zeggen van, ja, als je dan iets met de cultuur aanpakken willen, en dan kun je denken om maskelijn en zulke zaken, van waar het Fries naar voren komt en waar we het Frieske verhaal vertellen kunnen. En dat mis ik wel in je programma. En ik denk van, ja, waarom levert de BBB daar net op? Ben je dat vergeten? Dat wil je niet vergeten, dat zit er zeker in, weet ik zeker. Wat zit erin, hoe Frieske taal? Dat we inderdaad dat ondersteunen en dat we dat ook op squallen doen. Dat is in de provincie hebben we dat ook doen. Dus BBB er samen even een beetje oplutsen, om dat samen inderdaad te stimuleren in Friesland. Je bent gewoon niet eens.
Nou, ik vind het hartstikke mooi, maar je had echt het verhaal cultuur zit er net bij. Je had een stukje over Friese taal, je had een stukje over de tradities, maar je had niet gewoon zeggen van, nou, daar willen we extra geld in spenderen, of daar willen we echt extra in investeren. En daar heb ik wel benijd naar. Maar ik jij een handreiking, dus volgens mij mag het bij de BBB dan wel goed komen. Nou, die handreiking is er en dat komt goed met de BBB, daar stemmen we voor. Maar aan de andere kant ben we echt praktisch. Dat we zeggen van, waar een portemonnee, die kiest maar 1 keer uitje aan. En wie wil echt niet meer uitje aan dat er binnenkomt. We willen net dat de lasten inderdaad daardoor stijgen matten. Dat betekent dat elk stukje wat daarin in die portemonnee uitbetalen worden mat. Dus dat is inderdaad de zorg, het onderwijs. Geen subsidie voor woken toneelstikken en zo. Nee, dat dacht ik wel. Ja. Nou, vroeger zijn ze in jou, ik cultuur ken dat in de frituur. Maar zo'n kwestie is feitelijk wel. He, van, gewoon dicht bij de meesten houden en net van die hoogdravende dingen. Een museum, is dat voor de gewone mensen? Dat is voor natuurlijk. Theater als dit, is dat voor de gewone mensen? Theater is voor de gewone mensen. Oké. Nou, dan ben je meteen instinct. Nou, ik ben wel heel nieuwsgierig natuurlijk, als het dan echt op die bestuurlijke aankomt. Hoe vier gooi je regio dan nog voor de cultuur? Slot. Nee, op het moment dus dat het onder orde komt, zullen we inderdaad dan die afweging maken wat inderdaad nuttig is en goed is voor de mensen. En dat zullen we inderdaad de stiepen horen met de mensen, hoe ze erover denken. Dank u wel voor deze ronde, heren. Je bent toch nog wel uiteindelijk redelijk eens. Marije van der Staal komt er even bij, nummer 2, zin, progressieve fractie. Waar zou zo nog wel eens even de eren wasje bollen? Koonstra van FNP. Kom er maar bij. Nou, baan maar los. Nou, we hadden een leveringsprobleem en dan constateer ik toch echt nog een licht leveringsprobleem van de Aroene Fjouwer hier. En dan hebben we toch weer over het oud papier. Wij hadden als RIE hebben we een motie aangenomen waarin we eigenlijk zeiden we harmoniseren het beleid. We zorgen ervoor dat we het oud papier beter skieren in deze gemeente. Het gaat in de coalitieakkoorden staan. De wethouder van de FNP is ermee bezig geweest. En toch is het naar Fjouwer hier nog net van akkoord. Dus ik zou heel graag van jou weten willen. Wij willen graag het verenigingsfonds van de verenigingen, zodat we zwaar kennen dat alle verenigingen eerlijk uit die oud papier financiering staat het nou. Ik ga te snel, wacht even. Ik lees het even wat. Ja, ik probeer mij te denken. Ja, precies. Nee, we hadden het nou op dit moment zodat er tweeledig beleid is in onze gemeente. Aan de ene kant zijn er blauwe papiercontainers, aan de andere kant zijn er verenigingen die het oud papier inzamelen. Het blijkt uit de cijfers dat het oud papier net goed skieren wordt in deze gemeente. Er is net een harmoniseerd beleid. En wij als SINF zeggen eigenlijk, harmoniseer het beleid en zorg je voor een blauw papiercontainer, zodat we dat beter skieren voor het milieu. En zorg je tegelijkertijd ook voor een verenigingsfonds, waarin we zorgen kunnen dat alle verenigingen daar geld uit putten kunnen en net alleen nog de verenigingen die het nou aanspraak maken op het oud papier inzamelen. Want daar zit ex-kwallen en ex-sjerken bij. Wat ik me goed herinner, had het feit dat het op verschillende manieren gebeurt, een beetje mij de traditie in gemeenten van de werindeling. Ja, precies. Oké, nou, reageer maar even. Ja, dan, we moeten ermee opknippen, want in ga je door die verenigingsfonds. Nou, daar kon ik heel gauw in vinden. Daar maar we zien van, ja, hoe kunnen we dat in ieder geval goed doen, dat die verdelingen goed in ieder geval aan iedereen besteed is in Noord-Eerst. Laten we dat voorop stellen. Het parre. Je zei van, ja, dat papier, ja, daar moeten we op inzetten, want dat is de grootste vervuiler. Dat vinden we als FNP juist net. Uit het onderzoek, uit het rapport, blijkt ik ze te wijzen dat er de GFT, dat is echt de versmarker, daar wil de FNP op inzetten, om in ieder geval daar een goede slag voor de vangdoelstelling in ieder geval te realiseren. De vangdoelstelling, daar moeten we dan om voldoen. En ten tweede, als je dan zegt van het oude papier, wij vinden juist die traditie heel wichtig. Wij willen echt graag, en dat het bij die 26 verenigingen, dus die tolven in verre oud deel en de 14 in het onderdeel, dat in ieder geval die traditie bestaan blijft. En die willen we net minimaliseren, omdat je zegt van ja, efficiëntie, misschien dat vind je, maar dat is minimaal. Maar dat kun je wel zeggen, dat kun je mijn kwander, en zo staat het ook mooi in het rapport, gewoon mijn afvalcoach gaan en zorg in ieder geval dat we zo goed mogelijk dat oude papier bij oud papier houden. Want qua het wortzaamheid weet je hem op het verkeerde hinder. Je moet inzetten op GFT. Waarom net de NN vreeg ik dan de FNP? Want je had je wel conformeerd aan de motie in de RIE, aan de coalitieakkoorden, aan dat we met elkaar zijn, hebben we het harmoniseren. Dus waarom wil je dat beleid dan net harmoniseren?
Nee, we gaan net zijn dat we het beleid harmoniseren. We gaan eerst zijn, we gaan voor het rapport. We wachten dat rapport al. In dat rapport zit nog heel duidelijk van dat het minimaal 1,7% of 1,4% van het gehele afval, dat is oud papier. Zit er net in zien dat het uit het oud verwijderdeel of uit het oud onderdeel, dus bij de vereniging, zeg maar ophellen, dat het tetra komt. Het is het algeheel. Dus volgens mij moeten we volle meer inzetten op de GFT, want dat is de grote versmarken. Ja, maar de winst zit hem toch dan in beide en. Want op het moment dat we het afval gewoon en skierden, hebben we toch de grootste winst die er te behelien valt. Ja, wij willen met die efficiëntie, wat je nou zei, die GFT oppakken. Want als je met het oude papier, dan moet je dik investeren voor die zo'n heel ton. Want je moet er natuurlijk ook die blauwe containers voor 15 toeren, de rest die moet je realiseren. Nou, wij zeggen, we houden traditie in ere, wij willen dat in stand houden en wij gaan voor de GFT. 14.999, want ik heb inmiddels mijn eigen aanschaft. Ik wil er ook even op wijzen dat het zo is dat ik mijn eigen oude papiercontainer aanschaft heb en dat ik daar zelf mee naar de container in moet om hem daar weer in oer te hevelen. Nou ja, ik had er verroer, misschien omdat ik vanuit de worstmhiet dat hij in het vaandel had, maar ik jou je te kusten te keur dat de mensen in Noord-Eerst-Friesland dat net al eens dwars zullen. En ik vind echt dat we daarin gewoon de inwoner volle meer faciliteren, maar terug een blauw papiercontainer, het mooi skiën inzamelen en dan het verenigingsfonds. Punt. Je bent net mijn waarin maar je lid wat bij. Dank u wel. Het CDA, Geertje Koostra. Waar zou je graag zien hoe die hebben willen? Nou, mij ook goed vinden we ook eigenlijk wel twaat zien met haar. Mij dat. Ja, wij zijn zo soepel als maar kan. Nou, dat vind ik fijn. Dat zou ik heel graag SIN en de FNP willen. U daar. Dan krijg je geen dubbele tijd. Nee, dat hoef ik niet. Oké, nou. Ik ben benieuwd waar dit ook gaat. Dit gaat inderdaad nog steeds om netcongestie. En de netcongestie reikt het net al in het de bedrijven, maar die reikt het ook ons woningbouw. En onze nieuwe woningbouwopgave, de net het bestaande project die we uitzet hebben, maar die daarna nog komen, die staan ook in een realistisch scenario is dat zij net uitgevoerd worden kunnen, omdat vanwege de netcongestie. Dat had het college deze weken in schriftelijke vragen aanjoen, dat het scenario heel realistisch is. Wij denken dan als CDA, dan moeten we alles op alles zetten om ook daarvoor die energietransitie rond te maken, dat wij inzetten moeten op wienenergie. En dan is mijn vraag aan beide partijen, SIN en aan FNP, geen mij het CDA maaier in. Wat u betreft wel. Het is natuurlijk, hij krijgt in het hele de stelling over de statushouders. Gaan wij beklamen hoe belangrijk dat het eigenlijk is dat we gewoon zwaar verwenning bouwen. En voor het ondernemerschap, dus als er wie van nodig binnen, dan doen we dat. Wij vinden het net mooi, maar... Oké, als het nodig is, doen we dat. Ja. De wentebouw is heel wichtig, de bedroogheid is heel wichtig, laten we dat voorop stellen. Maar alleen nog met wienenergie kun je de netcongestie net oplossen. Je moet ervoor zorgen dat je de kabels, dat je dat verzwieren. Je moet ervoor zorgen dat je de opslag doet. En de FNP gaat zijn, en dan krijg ik herhaald van, wij willen opruimen, saneren en concentreren, zowel bij de energiehub van Dokkum, beter wordt, als in Haarlem. Ja, maar dat betekent dus dat je nou zegt van wij sluiten nou wel iets uit van het CESO. Je zegt eerst die bekabeling met kleren. Daarvan weten we dat er een nieuw onderstation komt. Dat zou in 2031 kleren wezen. Maar daarna hebben wij nog steeds een probleem. Dus, dat staat in de collegeantwoorden, dat zo'n je weten maar te kennen. Dus op zich. Dat wij in 2031 nog steeds een probleem hebben. Dus wij moeten wel vooruit zien. En ik denk toch werkelijk weer, CDA denkt dat wij daar clusters zetten moeten van windmolen, want het is een en-en verhaal. Het is en windmolen en het is zonnepaneel en het is het hele verhaal. Je mag nou op dit moment niks uitsluiten willen, want wij weten net hoe die wereld er straks uitziet, maar wij willen wel één ding, wij willen bouwen. En zijn antwoord is jou wel bekend, hè? Want dat had er al een paar keer zijn. Dan moet ik even in de rebound hebben. Als je netcongestie houdt natuurlijk in van die kabel is net een dikke oor. Aan de ene kant pluggen we er een heel prut in en aan de andere kant pluggen we er heel prut uit. Nou krijgt deze week het kabinet zijn van ja, wij gaan nu nog heel safe voor die 100%. Maar dat kan zo wijzen dat we zeggen van we gaan voor 80 van jongens. Dan hebben we natuurlijk de netcongestie aan zich, of op zich, sorry jongens, hebben we in ieder geval opgelost. Dus ik denk, wat Joost zei van Fortendaal is oerl in paniek prikken erbij, maar je vooral net willen. Punt. Ja, daar gaat 2 uur achter. En de ene wie gauw kleer, maar de oren die herhalen het weer wat er eerder zijn hier. Daar sjoven dus ik net van op. Maar dank u wel. Ja, Liesbeth Vellinga, wil ik je eigenlijk wel even haar. Zo, die kiest even precies aan de orenkant. Vind ik wel weer mooi. Waar wil je het zien hoe je haar?
Nou, graag mijn boorman van tafeltje, meneer Damstra van de VVD. Nou, wat wil je hem even of verwieten of in elk geval vallezen? Nou, ik wil hem eigenlijk 2 dingen vragen. Want jou bent nou leslukker van een partij die in uw gemeente zowel in de oppositie als in de coalitie zitten had. Zolang het maar eerst besteedt. Ik ben ook leslukker van een partij die in de eerste periode in een coalitie zit, toen in een oppositie, nog weer coalitie. En ik heb oors niks vernaam als dat sinds wat eerst er is, het is een gemeente die broest. We zijn actief, er is van alles erbij en we zijn een gemeente die bouwt om wenningen. En wat wil je nog van hem weten? Nou, en ik ben wel benijd, want dan lees ik het verkiezingsprogramma van de VVD en er staat in dat de VVD af wil van de nee-cultuur. En dan denk ik, waar ga je dat ervaren? Ik ervaar alle keer... Daar zit een nee-cultuur hier. Ja. Nou, wij willen meer naar een ja-tenzij-cultuur daar. Dus net eerst nee zeggen, maar dan af volle Ja, maar de vraag wie van, waar wordt er dan no-nee zijn, waar dat net wezen matten hier? Nou, ja, dat is een hele goeie trouwens. Ja. Ja, het is een lastig beroepje, hè? Politicus wezen, ja. Ja, au. Nee, het is meer zo van, je moet net eerst allemaal dingen bedenken van, ja, daar maar om denken, want dan kan dat pas. Nee, we moeten eerst zeggen van, het kan wel, tenzij iets net... Nee, maar als je het zou opschreeuwen, dan wek je op zijn minst de indruk, een beetje modern zijn, dan frame je van het is hier een probleem. Dat wordt veel te vaak nee zijn. Maar als je net gauw even een paar voorbeelden aankent, dan is het misschien meer mooi opschreeuwen dan dat het echt zij is. Nee, maar er zijn een hele hoop regels. En regels, dat is vaak van, dit ga je jongen vregen, nee, dat kan net, want... En dan moet het daar aan voldoen, want. En dan ga je dit, een bouwonvraag, die maakt zoveel paardjes deel, bijvoorbeeld. En dan kan het pas ja zijn worden. Is dat te streng hier? Nou, ik moet even nadenken wat je nou zei. Want je schreeuwt duidelijk in je verkiezingsprogramma dat hier een nee-cultuur is in uw gemeente. En ik ervaar het tegenovergestelde als raadslid. En daarbij zegt jou ook in je verkiezingsprogramma minder regels, meer doen. En dacht ik, hoe ze net al een keer op te nemen, maar ik zoek voor jou zo graag 1 concrete regel weten willen wij van het jou zeggen. Als het toen een VVD leidt, houden we daar morgen mee op. 1. Nou, dat is de afsprakenmeidje op het gemeentehuis. Als je een afspraakmeidje wil op het gemeentehuis, dan moet je dat via een knopje dan. Het is net meer vrij toegankelijk. En als je dan een paspoort onvrije wil, dan moet je 4 weken wachten. Kan het al je sneller? Dan zeg je dus, daar wil ik van, ik wil weer naar je loket en daar heb ik dan extra centen voor. Ja. Nou, dat is helder. Ja. Dank u wel. Helder, dank u wel. Dan ben we nou uitpraat, al het eerste jaar hoor, maar we hebben zelf nog lang net uitpraat voor de mensen die het nog een uitdager ziekje mij, Bigeliks Grieten, verdekt achter mij opstelt, van de Partij van de Arbeid. Waar zoals graag zien hoe die hebben willen nou? Ja, ik hinkel hier wat op 2 gedachten. Ja, dat meest maar in. Ja, eventueel 2 hebben we ook geregeld. Nee, wat met 2 verschillende onderwerpen, dus dat ken het. Laat ik dan toch maar naar het onderwerp gaan wat ik jullie nog net jet had en wat wij wel het allerbelangrijkste vinden. Dus dan zoek ik toch wel graag D66 wel uitnodigen. Nou, die komt er nou bij, André Beeksma. Wat was een val is? Nou, ik denk dat wij elkaar heel goed kunnen vinden. Op een heel groot aantal zaken dat we daar hetzelfde in staan. Dat ben voor uw partij en ik bij de kernwaarden, bij we verstaan. In het allereerste debat, daarom denk ik, ja, je nou werkkoers, toen had je er ook even een beetje op binnen. Dat je hoe je een verkiezingsprogramma, dat je hem steeds even waarom naar SAIS behandelen partijen binnen de jeugdzorg. Nou ja, en toen zeiden ja, dit is goed berekenen. En ik denk, nou, we gaan een paar weken de tijd hoor. Misschien ga je... ja, misschien dat ze het wel een beetje uitlezen was, want daar zit er heel bot in. Maar dan ben ik meestal die thuis voor de televisie denken van, waar gaat dit hoor? Ja, nou, in binnen Friesland hebben we een groot samenwerkingsverband waar allerlei jeugdzorgaanbieders in zitten. Maar dat gaat om meer partijen. En dat gaat om gehandicapten, dat gaat om jeugdhulp, dat gaat om de GGZ. Daar zijn een groot aantal partijen inderdaad in. Jo, hij in het verkiezingsprogramma te staan. Jo, ben vermeerderd dat dat waarom kan wel naar SAIS. Ik weet hoe groot dat het adherentiegebied is. En
je winnen daar toen van uitzoek en ik ben nou eigenlijk wel heel benieuwd, ga je die uitzoeking nog? Vooral je het naar jongeren. Wat kent dan precies waarom naar SAIS? SAIS behandelaren. Ik ben even uitlezen hoe en wat. Ik ben trouwens blij dat je meer fruit nodig hebt. Ik wil dat even opstellen, want uiteindelijk wil wat doen is. Waar gaat het om? Eerst hierleen had de regering gezegd, wij brengen de jeugdzorg bij waarom naar de gemeentes. Op zich een begrijpelijk verhaal om het te decentraliseren. Laten we dat vooropstellen. In die tijd dat er aangekomen is de jeugdzorgaanbieders ben enorm stegen. Dat is echt opvallend, want dat voorbeeld hel je gewoon in Veendam. In Veendam hadden we op een gegeven moment 80 aanbieders van de zorg voor de jeugdzorg. Daar zeiden we het RODBM met Bosch net meer. En daar hadden we zo'n van besluiten. Wij gaan maar 6 aanbieders, dat 6 mensen, maar 6 aanbieders gaan wij in gesprek om te zien of we dat op een of andere manier oplossen kunnen. Dat is gebeurd. Ze hebben 6 aanbieders bereid voor om daar maar aan te denken. En daar is, wat is er gebeurd? Dat is heel erg leegdrempelig. Is de zorg aanbieden in dorpshuizen, bij huizen. Dat wie een andere manier van aanbieden. En daarbij is bleken dat het efficiënter weer. Ik ga even terug. Daar is bleken dat de zorg volle jaren aanbieden wordt, dat de escalatie volle minder worden is. En daardoor is de wachtlisten ben enorm bij rondwonen en uiteindelijk echt de kosten. En daarom zit je ook zo'n systeem, zo'n weerwaarmatten, is efficiënter en daardoor misschien ook wel goedkoper. Ja. Nou, dat wil ik echt wel ernstig bestrijden, want momenteel werk ik wel eigenlijk in zo'nzelfde soort systeem en dat gaat door hoofd- en onderaannemerschap. Dat is een complex systeem. Dit model wat je aanhaalt in het verkiezingsprogramma blijkt deels wel achterhalen te wijzen, omdat dus blijkt dat er een hele complexiteit zit. Juist vertraagt dat en verlengt dat de wachtlijsten. Dus ik ben dat net maar jou eens. Ik vind wel dat we maar snel om erover nadenken moeten, want het maatschappelijke probleem wordt wel steeds groter. Dus ik ben echt wel benieuwd hoeveel je bereid bent om daar inderdaad op in te stappen. En dan net alleen nog op preventieve karakter, want dat is mooi. Maar dat is een lichte problematiek. Maar ik wil nou haar oor dus verdere problematiek. Want dit is een ingewikkelde zaak en een soort mensen binnen is misschien al kwijt thuis. Maar het is wel een zaak dat een heel soort yield in omgeeft. Dus het is wel wichtig dat we het, en natuurlijk ook de belangen van al die benen en orenmeisjes die ik gebruik van meisje. Dus het is wel goed dat we dat nog even goed benemen. Maar nog even een slotopmerking daarover. Wij willen heel graag in Miami repeteren hoe we dat oplossen gaan in Noord-Eerst-Friesland en misschien breder dan Noord-Eerst-Friesland. Dus dat betekent dat D66 zijn wij steen hier in het sociaal domein voor dit deel waar wij verantwoordelijk voor binnen, daar gaan we net op bezuinigen. Wij willen graag, het gaat om de baan waar het om gaat, dat die goed verzorgd worden en op tijd de zorg krijgen die ze nodig hebben. Ik verneem een handreiking. Nou, dat is hartstikke mooi. Ik wil dekken. Jem wil het wel mee en waarin is. Dank u wel. Dank u wel. Dan Adol Braaksma. Waar zit jongen? Kom er gauw bij. Waar was het in Oeriha? Ik wil mijn buurvrouw verjoerd, Greta Schaafstal, graag zien. Hier is extreem blauw en meer, dat wisten we net. Wat was het van haar witten? Ja, Greta, ik had mevrouw Schaafstal. Ik ging jouw programma even lezen van de verkiezing. En nou, het kenmerkt ook wel, je hebt nog lekker het sociaal domein te pakken. Daar ga je het programma vol van, het sociaal domein en het groen. Toen ga ik even rondzoeken naar de Aron of jouw hier. En als je ook alleen maar alles moties hoe groen dieren wel zijn, dus alles wat te minder daarover. En ik zei dus extra 70.000 BM-boomplantjes, dus voor elke inwoner in. Dus ik denk dat ze dat aan je eerstvolgende actiepunt wil wijzen in de gemeente, 70.000 BM-plantjes. Dan denk ik van, kun je maar uitlezen waar moet die steen en waar moet te betalen? Je bent een soort boswachter. Nou, dat lijkt mij nou werkelijk een fantastisch beroep. Dus daar ben ik altijd van te paaien. Maar je zoon kunnen zeggen, er is ook het Sprutsen Orengeboortebos. We gaan in onze woorden hebben we nog steeds dus BM-singles, daar zo'n je ook in kunnen herplanten. Dus daar ben je zeker mogelijk. En we hebben een heel groot oppervlakte. Dus als het waarom berekent, gaat het per hectare maar om een hele licht percentage. Daarnaast denk ik, we hebben uitdagingen om te gaan. Dat zit in de stikstof. Dus het zou ik een hele mooie compensatiemaatregel zijn. Dat we aan hier komt. Dus iets lever je. We hebben in het verleden een prachtig mooi plan. Dat we vergroenen matten wat het echt door de oor het afkoelt. Bij schoolomgevingen. Een prachtige presentatie. Had ik nog nooit iets eigenlijk van waarom schoen in deze aanroende periode. Maar ik denk, daar lezen uit sprutsen mogelijkheden. Jongeren op school hadden je wat ook uit sprutsen. Hè? Waar is het groen rond onze schoolgebouwen? Ja, de vraag wie ik en waar wordt het van betellen? Nou, daar kun je wel goed over nadenken hoe we dat nationaal betalen. Ja, dat vind ik wat makkelijk, hè?
Nou, ik wil het eerst de BM-kwop planten. Ja, maar als je een plan hebt, je zegt, wij willen dit doen, afvallen van die BM, dan weet je wel, daar zit een bepaald rekensomke achter. Dan moet je toch een idee hebben hoe je dat betelt. Maar dat zou vanuit een groenfonds bijvoorbeeld kennen. Hoe komt daar yield in, dat fonds? Nou, de Soestroenij kunnen tinken, daar hebben wij het ook over gehoord. En dat voorstel hebben wij al eens die maar parkeren bijvoorbeeld. Maar er dan net een bijdrage vanuit het parkeren waarom komen ze binnen of een armoedefonds of binnen een duurzaamheidsfonds. Ja. Wat tevreden? Nee, 70.000 BM, dat is een best grote opgave, denk ik, in mijn beleving. En vooral als het grootste gedeelte van de gemeente op een klooi zit, daar komen natuurlijk als geen BM voor, als je aanplant. Nou, dat is een soortje bij de dorpen, daar hou je er een bosje erbij. Maar 40.000 BM, dat is meer dan 20 hectare. En maar wat betalen worden? En je krijgt de stikstof erbij, hè, dus neemt stikstof op, nou, daar ga je ook gelijk in. Dus hebben we die BM, een plantje, een hectare BM neemt 10.000 kilogram stikstof op. Ik heb bij de zoeker bij een plantje, die neemt 40.000 op. Ja, dat zou een optie kunnen wijzen. Maar wij kiezen duidelijker voor op basis van de doelstelling die we lezen en de presentaties die we gewoon hebben in het verliezen, dat we duidelijk vergroenen moeten. Kind op deze manier, dat is echt de behoefte naar. Dus je wordt ook weer uitsprutsen. Mensen missen het green. En oer oppervlakte, ik had ook berekend, het is 0,01 in procenten. Dus Zagruttisch gebied, daar is de ruimte voor. Helder, dank u wel. Ja, je wordt het net eens, maar dat hoeft ik net. Hè? Dat is het leuke, dan valt er ik wat te kiezen. Peter Damstra van de VVD. Hier kom ik straks naar. Ja, nou, zit hem even in de Eerdenbosje. Nou, dat zeg ik maar net van. Goeie aan. Wen je willen. Dan gaan wij in de krant lezen dat de provinciale FNP verkiest om het bouwen alleen maar bij de grote steden te doen. Drachten, Jervingen, Ljouwert en Snits. Je hebt het wen heeg op je prioriteitenprogramma staan in het verkiezingsprogramma. Hoe verklaar je dat naar uw kiezers daar? Nou, ik weet niet hoe je de POVI lezen houden, daar zit wel op ontrunnen. Ik denk vooral waar je willen, dat is in die plakken, dat is in die stad en dat is in die dorp en daar is die weg voor. En dat zit ook heel goed in die POVI, waar zelf de regio-stad Dokkum ook goed markeerd is als een stedelijk gebied, of een leid en de rest eromheen. Ik bedoel, het Noord-Eerst Friesland er heel goed deel zet. Dus volgens mij is gewoon waar je willen. Dus hoe je suggereren dat de FNP alleen bij de F4 huizendeel zetten willen, ik weet niet hoe je het lezen hebt, maar is er net bedoeld in de POVI. Nou, dat is die wel in de Ljouwerte kranten. Ja, maar ik denk net dat we besturen met op jouw krant. Ik denk dat we besturen met onder tafels waar we omdraaien moeten. Nou, dat is straks wel een betrouwbare bron, toch? Ik ga je de jouw krant lezen. Ik ga hem in ieder geval net lezen. Ja, maar Siebe Krant had het zijn. Die had het zelf beschreven in een interview in de Ljouwerte kranten. Nou, dan kan ik je wel vertellen een selectie heb ik al onder pakken. Want dit kan nooit de bedoeling wijzen. Want dat is natuurlijk bij waar je willen. Dat is in de dorpen, maar dat is natuurlijk ook in de stad. En daar hebben we een goede verdeling in meisje. En zo zit de POVI. Dus ik denk dat het misschien nog wel eens goed is dat we te eens even naar die POVI sjorren, Damstra. Ik begreep, jij bent mijn Warinjes en daar moest even zeker weten van, wordt hij provinciaal net waarom fluiten, terug mensen die erover zou denken. Hij liet hem net waarom fluitje en boven dat weer het watskip krijgt wat oors, als dat het in de kranten stiert. Had ik het zeggen hoe het geeft? Wij staan natuurlijk voor u altijd als FNP autonoom van al de rest. Maar het is natuurlijk wel zo van, ja, 52 dorpen en één stad en die betjenen we heel goed. We komen met 124 naar 2034 weer. Dus volgens mij ben we hier goed in ieder geval zeilen we goed onder de wind. Je en ik ja, ze kennen, dat wie kwad. Ja, nou, maar dank u wel in elk geval. Ja. Lamme Dijkstra, BBB. Er is een plakje vrij, Tjenujo. Waar word je daar? Adel Braaksma. Oh, want je hebt een visje wat in dezelfde vierver? Nee, want de vierver is heel groot, ook vanuit. Dus ik ken ook visken in. Maar wat wil je specifiek van hem weten? Nou, wie constateert, we hebben een protte contact met de Minskip, dat het wegenonderhoud in het boetegebied erbarmelijk is. En dat betekent zeker in de ja, ik wil bijna zeggen het oud-verwerde deel, we hebben echt boerenwegen, neem ik het maar, van dwarp naar dwarp, waar inderdaad geen beleiding is, waar geen zijstrookje binnen. Zodra er maar een trekker aankomt van de ene kant, is het een gevaar op de wei, zowel voor de fietsers als voor een oorauto aan de andere kant. Is dat de schuld van Adel? Nee, maar ik wil heel... Nee, dat zou ik niet zeggen. Maar wat is dan je punt? Het oorpunt is inderdaad, hoe denkt inderdaad gemeentebelangen daarover? Hoe denk je hem daarover? Wij denken erover dat dat zeker wordt gebeuren, maar het is een mooie erfenis.
Alex van uit de Oud-Verwedderen deel. Die dikken die ben inderdaad te liet. Er moet wel wat gebeuren en we kunnen net alles tegelijk in één keer doen. Dan lees je zoveel kilometers. Ik had toevallig van Simmer, had ik bij zijn nog een meten west, van hoeveel ruimte is er. Nou, dan komt God in de dik. We komen ook gelukkig wel een beetje mooi waar. Maar winterdags is het een gevaar voor die band die naar squallen fietsen maakt. Als ik met het melkauto voorbij komen, dat kan net. Dus dat moet zeker wat gebeuren. Dus Jo vindt dat er wat barren moet en dat vindt hij. Dan ben je hem toch eens? Nee, dat vind ik heel mooi. Want ik bedoel, als we straks in een coalitie of in oppositie zitten, dan weten we inderdaad op welke manier we daar samen in stonden. Maar ja, die constatering dien, dat had het warpnek dien. En die ben eigenlijk moe van hetgene wat er hier net gebeurd is. Dus zei ze echt van jongens, we hadden geen vertrouwen meer in. En wie stond er inderdaad voor dat dat een van de eerste belangrijkste punten is. Veiligheid, zowel voor de eigen inwoners als voor toeristen die direct fietsen willen. En gemeentebelangen vindt dat ik. En grif ik allerlei horenpartijen die hierachter zitten. Maar daarna is maar dus wel realistisch bedoelen, hè? Want het zijn natuurlijk heel wat kilometers die er online worden maat. Dus wij kunnen net al tegelijk in één keer doen. Dus, maar dat wat gebeuren maat, dat is helder. Punt. Punt. Helder. Ja, je bent wel aardig hier. Zie je Vogelzang? Mevrouw Skoorstra. Mevrouw Skoorstra. Ja. Wat was van haar witten? Nou, ik lees in het programma en je weet, wij binnen de Partij, we horen net echt van belastingen, zo meer mogelijk. Daar zit de leegstandbelasting in. Die is correct door de Tweede Kamer volgens mij, dat het kan. De gemeente is vrij om het te doen of net. Die willen dat graag invieren. Nou, dat is een belasting waarmee je feitelijk eigenaren van panden kunnen dwingen om toch wat bij het pand te kunnen doen. Nou ja, dat vinden wij een ingreep op eigenaarschap. Maar wel een mooie oplossing van de wenningneet misschien. Ja, maar ik weet niet of dat de manier is. Ik wil dat er eigenlijk wat moet gebeuren met die panden, maar er kan duizenden redenen wezen waarom het net gebeurt. En om dan als gemeente te zeggen, ja prima, maar daar doen we een belastingheffing op, elke keer weer. Ja, dat vinden we te vier keer. Dit is te vier. Nou, dat vinden wij net, want de wenningneet gaat dus 4 En wij zeggen dit als een onderdeel van de maatregelen die wij nemen willen om te bouwen, om vooruit te gaan en om inderdaad de inbreiding en het goed benutten van panden van elkaar te krijgen. Dus dan maakt dat. Dus dan is hem theorie van we gaan belasting heffen bij eigenaren van panden. Daardoor maken die eigenaar eigenlijk nog een stukje armer. Want hij had nog minder centen. Misschien had hij wel problemen om het pand te ontwikkelen, omdat er even geen centen had. En dan zei ze hem feitelijk van, nou, we pakken die nog meer centen op, want dan hopen we dat ze wat gaan met in pand. Wat ben je een onredelijke politica? We zijn een hele realistische politica. Ik zit in mijn heel team. Nee, jij zit met het door mij is het meer tol praten. Hè? Daarom wat wij van het CDA vinden dat leegstandsbelasting heel belangrijk is. En voordat je daar onttak komt, ben je ook al in gesprek geweest. En als het uiteindelijk al je tot niks leidt, dan ben je reden om dat uit te vieren. En dan kun je de verzwaring dat het eindelijk een keer van elkaar komt. Want als ik terug Halm erin, met flyering kom je in hierlijn, dan zul je echt rare dingen. En dan denk ik van, ik vind het schande dat wij dat steen laten. En dan denk ik van, erbovenop leefstandsbelasting. Een beetje druk en wil eens helpen. Maar dan zei ze ook dus nou dat al die eigenaren die nou van die panden hebben, er maar om denken moeten, als Jim onder macht komen, dan krijgen we die belasting. Nee, dan moet je het voort wel best formuleren. Nee, een beetje druk erop zetten dat er geen romte die goed te broeken is, ongebroekt steen bloot. Ja. Ja, dat klopt, hier hebben we het door. Maar wij vinden het niet zaken. Wij doen het net omdat wij het leuk vinden om meer belasting te hebben. Wij vinden dat als een drukmiddel om die wenningneet van elkaar te krijgen. Punt is makkelijk, dank u wel, allebei. André Beeksma. Nou. Ik wil Peter Damstra aanhouden. De VVD mij nog een keer ontwut. En wij was hem graag hoe jij. Nou, wij hebben hier een heel veel problemen over huisvesting, over van alles en nog wat, over energie. Eén probleem, wat dus nog boven de hollen hing, was op een of andere manier maar min beneemd, dat staat ik net bij hem in het partijprogramma, en dat is de vergriezing. De vergriezing zal toeslaan in deze gemeente en in deze regio, en dat zal een enorme druk gaan op de zorg. Want deze tafel is al aardig taslijn, kan ik wel zeggen. Ja. Nou, maar hebben die zorgen al horen, nee. Ja. Maar wat was nou correct van hem witten? Wat denkt de VVD daarom het doen? Zit de vergriezing nog net volle bingbang? Nee, maar je kan heel wat doen om de problemen van de vergriezing op te lossen. Of in ieder geval proberen een halt te erop. En dat zit ik vooral in de zorgkwestie.
Nou, de vergriezing kun je net oplossen, want dat, op een gegeven moment dan slaat dat daar. En als je mensen zwaar Jan willen, dan moet je dat goed doen. En je kan het beste zo doen, dat de mensen zo lang mogelijk thuis zijn kunnen. Dan komen we maar in een probleem, Damstra. Wij krijgen steeds meer mensen die oud binnen, of ouder binnen, en steeds minder mensen om ze te verzwargen. Zo simpel dat het op dit moment van elkaar. De verschoten heel groot naar de oudere kant, en er komt in de werkende kant steeds minder mensen hier. Dus we krijgen een druk op de zorg en een druk op om de mensen überhaupt thuis te laten. En daarom heb ik zorgen dat we de jongeren eigenlijk weer waarom loeken naar onze dorpen en steden en zorgen dat zij in de zorg werkzaam zijn. En zo zorgen dat zij daarmee de mensen verzorgen kunnen. Hoe denk je dat nou van elkaar? Hoe denken jullie dat het dan? Oké. Allereerst wat we doen moeten is insteken en heel sterk in de preventie. Dat mensen in ieder geval thuis blijven kennen en allereerst net ziek of zwak werk kennen. oké. Dat is nummer 1 wat gebeurt. Maar Twee. Daarnaast hebben we zorgen dat er genoeg mensen, en dan ging ik even weer om het onderwijs, opgeleid worden moeten in die zorg. Daarvoor gaan wij in ons programma zetten dat wij vinden dat er een zorg, campus, leer, komen moet in de omgeving van Sionsberg. Maar jou spreken dus specifiek de VVD daarop. Vinden jou dat hij daar of zijn partij daarin te kwart zit? Ik zou krijg wel graag wel dat er iets opnoemt hier in zijn partijprogramma. Komt dat omdat je met het probleem net zorgt? Nou, we kunnen elk puntje wel benemen. Wij hebben wel zijn dus dat we de zorg wel belangrijk vinden. Dat we willen dat de vergriezing, of dat er meer vergriezing komt. Dat we verzorgen moeten dat de mensen die ouder worden goed de stad bereiken kunnen. Maar ik gewoon zo lang mogelijk thuis wonen kunnen. En zorgen dat de zorg daar komt. Nou, hij het erover dat mensen in de stad komen. Dat is dezelfde bereikbaarheid wat we straks door gaan over die parkeerplaatsen langs de auto in de stad. Maar daar gaan we het net alleen op. Het gaat erom dat mensen zo lang mogelijk thuis blijven kunnen, omdat ze de zorg ontvangen kunnen. Ja, daar ben ik mee eens. Maar nu komen we op het punt, hoe krijgen we al die verzwaring in de mensen, Safir, dat ze echt... Maar nu komen we ook op het punt dat we hier een punt zetten. Want oors discussiëren we... Nee, en ik denk dat ik net echt mijn waaroniers binnen. Misschien de route daarheen. Want wij willen ik naar een aanronding gaan. Want het leuke is dat al die mensen in de cel graag ik nog even met je in contact komen willen. Dat ken dadelijk naar aanleiding van het debat. Maar ik wil je hem al die wel een beetje naar voren halen. Omdat ik je hem even wat tas spreken wil eigenlijk. Ik uit naam van de kiezer. Je hebt wel mooi even in beeld al hier. Want dit zijn listloekers van partijen, dit zijn vrijwilligers. Hè. Ze krijgen er een lietse vergoeding voor als ze in die rieën komen. Maar ze doen het jonken hun werk. Nou, al die andere dingen die ik bij het eind heb. En die zetten haar in op deze wijze voor de lokale meerskip. Nou, dat vind ik eigenlijk op hem zelfs al een applausje werk. Zullen we dat even doen? En aan het eind van zo'n debatcyclus, en we zijn haast aan het eind van de hele campagneperiode, want waar is het, Safir? En daar zit het erop, maar er zijn nog een paar dingen die wil ik je hem al jaar nog even vragen. En ik ging gewoon het rietje maar even aan. Hoeveel zitten hel je hem? 3. Kom je hem in het college? Daar gaan we voor. Als nou net zelf mij die partij mij die in hier is, op waar zou je dan stemmen? Ja, dan wordt het niet eens wat langer, hè? Lastige keuze. Ik neig richting FNP. Oké, helder. Waar zou je op stemmen met de FNP net mij die? Nou, ik had die stemwijzer die kwam op de gemeentebelang uit. Oh, Nee, de FNP. Ik wissel je, hoeveel zitten? Die gaan voor 6. Door weer wethouder? Wie doet is best. De BBB, die komt erin? We komen erin, ja. En hoeveel zitten? 3. En in het college? Hing het er van nou wat er meer in komen. Dus dat hing er gewoon af van de collegevorming. En Joop bent zelf de wethouderskandidaat? Nee. Oh, maar dan? Die hebben we kleersteen. Ja, maar ik vraag hem wat het is. Nee, we hadden verschillende kleersteen en dan komen dan zodra dat onder... Misschien wel meerdere. Ja, meerdere. Ja. Ja, maar alle opties. Had BBB net mij die, op waar stemde je dan? Dan zoek ik denk ik VVD of gemeente. Ik denk VVD, maar die kwam weer meer dan 2 uit in de stemwijzer. Oké. D66, kom je hem erin? Ja. En is dat dan dankzij jouw listloekerskip of dein je hem wat mij op de landelijke tendensen? Nou, we hopen dat we de tendens mooi hebben.
En ik hoop maar voor de week 40 beskiën voor, dat ik dat verschil mooi zal uitleggen. Kom je er alleen nog in of komen er een paar meer? Minimaal 1. En ja, dan is college net realistisch, hè? Nou, dat weet ik net. Ik bedoel, Jouw ambitie. je bent 4 partijen. En voorals wist hadden de steun nodig van de lidse partij. Ja. Je stond wel wethouder worden willen? Ik hoef net wethouder worden, maar wij zullen wel denken aan een wethouder dat nodig is. Maar wij zullen ook wel steun verliezen en wel aan een coalitie zonder daar een wethouder van te leveren. Waar zit bij Jim Kleer? Wat zei je? Waar zit bij Jim Kleer als kandidaat wethouder? Nou, die is, ik ga nog geen geleerd zijn. Oh. Maar die komt er wel als dat mat. En dat is... Had je nou net mij die in waarheen je dan stemt? Nou, misschien heb ik op een zin stemt. Misschien wel op zin. De VVD. Stel nou dat Jim net mij die in. Wees hoe staan op stemmen. Nou, we hopen in ieder geval 3 zetels te krijgen. Ja, dat wie nou, die vraag kwam letterpost. Oh, die komt letterpost. Maar dit is prima, 3 zitten. En nou, dan heb ik waarschijnlijk op het CDA gestemd. En met 3 zitten, dan ben je een serieuze kandidaat om een wethouder te leveren? Absoluut. En dat bestond? Absoluut. Nou, dat is in heldere taal. Daar kennen we wat mee. Vogelsang. Nou, zo is het dus. Ja, maar hoeveel krijg je hem? Ja, ergens tussen een 3 en een 4. Of 4. 3 en heel. Nee, of ik bedoel 4. Ja. Tussen de 3 en de 4, maar ik bedoel 4. Ja. Nou, dat is een heldere... 3 en 4. Dus, En dan wil je wethouder. nee, absoluut niet. Nee. Waar ga je hem kleerst Een goede... Ja, dat scheelt, maar waar? Nee, de naam zei ze nou net. Nee, hè? Nee, nou net. Vies de sneu, wat hij of zij het dan net wordt. Precies. Ja. Maar ja, goed. Je had een goede verwachting van de uitslag. Ja. En je bedoelt mij, dus kerst op diezelfde stemmen, maar dat het nog net kennen hier. Gemeentebelang. Griete Skaafstal, Partij van de Arbeid. Ja, je zit altijd wat met zin verzels. Ik een pad van je achterban is daar wel van te vinden. Hoe kom je in deze verkiezingen uit? Ik hoop dat wij op net zoals het 12 zetels weer uitkomen. En dat het college dan lonkt. Ik denk dat wij in een hele goede rol zitten momenteel waar we zitten. Waar we zo op kunnen onderscheiden in oppositie. Dus in principe net een plakje in het college. Op dit moment zeker net, nee. Had de Partij van de Arbeid net mij die dan zo stemmen op zin? Uit mijn kieswijze, ja, Max zei, kwam D66, kwam Heger uit. Maar persoonlijk, aan de andere kant, hing ik meer naar zin. En ja, ik moet de ChristenUnie toch ook altijd complimenteren, want we zitten vaak op dezelfde lijn. Ja. Dus dan zou het in je van die waar worden. Ja. De ChristenUnie. Nou, hoeveel zitten krijgen? Minstens 5. Ga je voorspellende gaven of hoe droog je altijd? Nee, je moet het, zei ik aan het begin al, soms moet je manifesteren, soms moet je er vergeten. Ik ga goede hoop. Ja, bevalt je ook geweldig als wethouder, dat wil je graag willen? Ja, dat zoek ik graag bij willen. Ja. Omdat we een boodschap hebben vergeten en ben al lang niet klaar. Nou, het zou kennen, want je doch een meider kan op je stemd worden, maar stel dat dat nou net het geval wie dan hing je stemt op Het CDA. het CDA. Ja. Sorry, ik wil heel fleurig bij van. Dat is een heel goed alternatief. Ja, er zijn meer partijen die het heel dicht bij ons lezen, maar wij vinden dus ook altijd heel tussen bij het CDA. Nou, kom ik nou even tussen Jim zou wat insteken. Het CDA, hoe komt die dadelijk uit de verkiezingen, wat denkst? Ik hoop met 6 zetels. Zij zitten. Is dat realistisch? Ja. Wij zijn er klaar voor, dus dat is realistisch. Mooi. Hoeveel wethouders? Sowieso 1. Bestaat dat? Ja. Zo, dat in de heldere antwoorden zou ik ze graag jaren wil. Stel je hem die net mee? Waar wordt hem? Een 8 keer uit? Nou ja, ik ga het in mijn inleiding al zijn. De eerste keer dat ik stem of wie dat ChristenUnie en dan zoek dat nou dat wij het waren. Maar ja, dat was wel mee. Ik dacht mij, dus het wordt een stem op CDA. Dat is helder. Nou, zin, dat besluit. Wij zetten je mee op in. Wat schat je hem dat uitslag wordt voor je? Ja, ik heb geen idee. Wie bent het na je week gewoon afwachten wat ik kies? Ja, dat mag even zitten, dat begrijp ik wel. Ja, maar nee, maar je bent ambitieus, je hebt vers wel stiekem in de achterholen. Ja, dan hopen we gewoon dat de kiezer zo vol mogelijk vertrouwen in houdt. Nee, maar dat is echt hier. Je maakt met mij net naar het casino. Ik kon daar geen uitspraak moeten doen. Wie zegt het na je week en ik hoop dat we het vertrouwen krijgen. En als het oppositie is, dan is het oppositie. Daardoor bestionken de best voor het coalitie is, dan leveren we in een coalitie. Ja, die coalitie, dat hebben we in het verleden wel vernaamd. Dat is ingewikkeld. En als je dan principieel wezen wil, en dat wil je hem, dan houdt dat net altijd staan. Dus
misschien dan toch maar veiliger om gewoon in de oppositie te blijven? Nee, wie kan ik wel met elkaar in een coalitie er goed uitkomen? Maar dan maar een grut worden. Ja, precies. Dus dat maar we Hoe grut? na een week al wachten. Ja. Nou, je hebt toch aan mij, dat scheelt, maar net mij die in waar stemde staan. Ja, ik kwam in de stemwijzer op D66 en PvdA uit. Dus, Nou, ja, dat zit wel wat in dezelfde hoeken. Sterker, in je achterban zitten meesten uit die doelgroepen of uit die bloedgroepen, mag ik zeggen. Nou ja, wij komen, Jim kan uiteindelijk bepalen waar die stemmen heen gaan. Er zijn 10 kandidaten die hebben zich, nou ja, het vuur in de sloffen rond de Aarone weekend. Dat is de komende dagen ik wel waar ze zullen grif ik morgen nog wel ergens in de gemeente te zien wezen. Spreek hun aan, dat ken je dadelijk ik. Want waar je, dan komt het er echt op aan. Naar de stembus, ben de hele dag je, ik zou zeggen, geen daar in elk geval heen. Dat stiet je de keer ook voor. Stem omdat het ken. Haar in de achterholen, er ben genoeg landen. De Lucas haar helemaal niks aan van wat de bevolking vindt. Gelukkig kunnen wij u hier nog uitspreken. Wat het nog net zeker weet, ken die stemwijzer dus nog even raadplegen. Rieplachtje. Dat meestal Jerk al een paar keer even neemt. Dat een hele goede, mooie, objectieve vorm is om te chef van Westingen, ik eigenlijk. En meestal, nee, nou, dan doe je hem 2 keer en dan neem je daar het gemiddelde van. En waar het op bepaalde punten nog even erop praten wil, dat ken je dadelijk. Waar het nieuwsgierig is naar de uitslag van de verkiezingen, en waar je dat net, die kent op de verkiezingsjoen hier in Sens te lonen, want er komen al die mensen hier heen. Mij kloppend het om te zeggen van, wat wordt het, hoe pakt het uit? En je bent vooral, ik geloof zelfs jou van Jochen al welkom hier. Het wordt een gezellige, maar hele spannende jong. Ik wens je al hier een soort succes en je net stinnen hinnen. TD Noord levert alles voor tuin- en parkmachines. En als het stikken gaat, hellen ze het op en maaien ze het. tdnoord.nl Een nieuwe PC of laptop kopen zonder gedoe? Laat je volledig ontzorgen door